Hallo mensen. Mensen van het goede leven. Wat zijn we weer blij, wat zijn we weer aanwezig hier bij de stream. Welkom bij deze nieuwe stream. We gaan F1 spelen. En ik mag een uur gameplay laten zien. Dus dat gaan wij ook gezellig doen. En ik heb er super veel zin in. Thanks to de EA Creator Network kunnen we dit doen. Er staat al een video online met wat early gameplay en informatie. En er komen nog 2 video's aan. En dan deze stream. Wat wil je nog meer? Ik weet het ook allemaal niet, jongens. Want dit is één groot feest. Maar ja, laat vooral in de chat weten wat je wil zien. Want ik heb daar de chat. Als ik naar jullie kijk, ik heb nog steeds mijn schermpje niet. Ik moet echt even het schermpje gewoon gaan bestellen. Want dan kan ik jullie gewoon lekker een beetje aankijken wanneer ik de chat lees. In plaats van dat ik helemaal hier ben. Ga alsjeblieft my team, lekker streampje kijken. Yo, alles goed, gaat goed hoor jongens. Hoe is het met jullie? F1 22 hypie in de chat. Yeah. Oh jongens, we gaan zo hard knallen met F1 22 content. Ja, je bent er niet klaar voor. Ik weet ook niet of mijn editor er klaar voor is, maar we gaan knallen. We moeten knallen, Max. We moeten knallen. Dus bereid je voor. Oh. 1 uur my team. Oké, jongens, jullie mogen een beetje bepalen wat we gaan doen. Ik wil wel natuurlijk van alles even laten zien. Niet alleen my team, want daar komt sowieso nog een video van. Ik wilde eigenlijk nog een video maken dat ik my team doe als een midfield challenger. Dus dan ben je het middenveld. En dan de 3 nieuwe tracks laten zien. Terwijl we een hartstikke sappig suppie krijgen van Rins. Dankjewel voor de 35 maanden resub. Wat nu schattig Lando-helmpje erachter. Van de one and only. The good boys and girls. Van de gang, dankjewel. Gezellig dat je erbij bent. Hoe is het dan? Hebben we er een beetje zin in, jongens? Geen subgeluid? Huh? Hé? Hoorde je geen subgeluid? Ik hoorde het mega hard namelijk. Hoorde je het niet? Je gaat me niet... Godzak, jongens. Waarom is dit nou weer kapot? Ik weet waarschijnlijk waarom. Maar ik weet niet of ik dat heel makkelijk kan oplossen. Ik ga eens heel even kijken of ik dat kan doen. Als alles kapot gaat, dan gaat alles kapot. Oké, ik heb wat geprobeerd. En dan doe ik hem nog een keer. Oh, waarom zie ik niks in beeld poppen? Horen jullie hem nu wel? Nee, volgens mij ook niet. Wat is dit? Oh god, nu komt hij heel vaak in beeld. Alles, mijn oren. Oké, ik ga dit niet nu oplossen. We gaan nu lekker F1 spelen. Maar, Rens, bedankt. Ik doe het geluidje dadelijk wel als het nog een keer komt. Want het is voor mij mega hard. En ik weet niet waarom jullie het niet kunnen horen. Vandaag gaan we F1 doen. En dat is het belangrijkste. Waarom zit mijn haar zo kut? Ik heb het net nog goed gedaan. Voor jullie speciaal. Nu zit het nog kutter. Oké. Tada! Ik ga wel een timer inzetten. Dat we niet de regels verbreken. We mogen een uur spelen, jongens. De tijd gaat nu in. Wat willen we doen? We zijn hier in het homescreen van Formule 1. Het geluid allemaal goed staat. Volgens mij wel. En er komt weer een sub. Volgens mij hebben we het allemaal gesloopt. Encoding overload. Dat gaan we dus even niet doen. Oké, dames en heren. We zijn hier bij F1 22. Zo ziet het homescreen eruit. Je kan naar My Team Career, de brand shop, game options, accessibility.
Je hebt helemaal customization van alles. Je kan je hele huis customizen. Hou eens even op met de dingen. Is de stream nou lag of niet? Waarom is hij overloaded? Oh jongens, het gaat helemaal verkeerd. Maar je kan... Yo, hou even op! Ja, ik weet niet waarom die is overload. Misschien moet ik even de game wat lager zetten qua graphics. Maar ik kan wel gewoon opnemen, dus ik vind het een beetje raar. Je hebt natuurlijk My Place. Dan kun je helemaal je huis customizen. De bank en al. En je kan nog deze mooie bank unlocken. Zwart leer. Wie wil dat nou niet? Dit zijn ook nog allemaal items hier. Een motor kan je als tafel nemen, jongens. Een motor als tafel. Dus dit is ook allemaal helemaal nice. Ziet er goed uit. Goeie vloer. Hé, die ene vloer die ik wilde is weg. We zijn gescamd. We zijn gescamd. Zeker concrete walls. Ziet er toch fantastisch uit, dames en heren. Of nou niet. Ik ga even de settings van de game omlaag zetten, want dit gaat niet goed. Uno momento, por favor, jongens. Nu zetten we de tijd natuurlijk wel op pauze, hè? Oké, graphics settings. Het staat op hoog. Oh, shit, waar ben ik? Oké, op high staat hij. Ik doe even de FPS wat omlaag. Ja. Oké, nu zou het toch in principe goed moeten zijn, of niet? Maar ja, moet ik die game restarten om die FPS te resetten? Dat is natuurlijk weer de vraag, hè? Ik zet hem even op medium voor de zekerheid. Oké. We back in action. Hopelijk blijft alles het gewoon goed doen. Nou, je hebt natuurlijk een hele trofeekast. Maar we hebben nog geen trofees. Single player en two player career mode. En bij career kan je natuurlijk kiezen tussen my team en gewoon een career met een speler. Zou ik even alle auto's gauw laten zien, jongens. Die hebben we namelijk hier. De Mercedes. De Red Bull. De Ferrari. De McLaren Alpine. AlphaTauri. Aston Martin. De Williams. Alfa Romeo. De Haas. En gewoon een custom auto. Zit ik zelf weer in de game? Nee, nog niet. Ik hoop dat ik er ooit natuurlijk wel in de game kom. Maar dat hoor ik meestal best wel last minute dan. Dit zijn de supercars die je allemaal kan rijden, dames en heren. 3 Aston Martins. 2 Ferraris. 2 McLaren's. Oh, die 27S is toch mooi, hè? En 3 Mercedes'en. Maar deze zijn eigenlijk gewoon hetzelfde. Je kan dus ook time trial doen met supercars. Dat heb je goed gezien. Zullen we eens een sappig klein rondje doen? Welke baan? Oeh, jongens, we hebben zoveel keuze. We kunnen ons voorbereiden op Canada. We gaan eventjes rijden. Die rode safety car. Prachtig toch, of niet dan? Oké, hier zijn we. Startsessie. Ik heb deze view meestal. De auto's zijn best moeilijk te besturen. Maar ook wel weer goed. Oké. Mijn settings staan niet helemaal zoals ze moeten. Oh. Mag mijn assist staan volgens mij niet goed. Maar we gaan gewoon rijden, jongens. Nee, die assist staan zeker niet goed. Dit is dus met de McLaren 27S op Canada.
Klein beetje wheelspin. Door de bochten, door de krochten van Canada. Oh. Oh shit. Invalidated. Oké, daar laten we niet de volgende keer met de derde versnelling doorheen gaan. Maar dit is toch vet, weet je. Ze hebben natuurlijk ook soms die Hotlaps op het circuit. En dan kun je nu zelf ook met zo'n supercar genieten. Kijk, we gaan best wel snel. En het gaat best wel vlot. Oh. En alle circuits zijn een beetje geüpdate ook. De nieuwe track zit erin. Oh, hey, hou eens op met zelf schakelen. Dat ben ik aan het doen. F1. Oké, wacht. Ik ga eventjes dadelijk op het rechte stuk even mijn assists goed zetten. Settings. We gaan eens even... Oh ja, hallo hé. Wat is dit dan? Yo, dankjewel Rose Colored Boy voor de 19 months subscription. Hoi. Are you ready to get smacked on F122 with crossplay? Hoho. Oké, jongens, we gaan dadelijk ook in de F1 auto's rijden natuurlijk. Maar ik wilde even nog één rondje. Oh my god, we blokkeren volledig de wielen. Laten we even een restartje doen. Send it, boy! Gaan jullie alvast maar eens discussiëren wat jullie hierna willen zien? Oh my god. Deze auto wil niet stoppen. Nou. Oh my god! Oké, misschien hadden we wel hulpmiddelen nodig. De racelijn is niet helemaal zoals die hoort. Oké. Is natuurlijk met de Supercars nog niet helemaal getweakt zoals het zou moeten. Echt die achterkant van die McLaren die is echt een voetzoeker. Die schuift alle kantjes op. Piepen de wieltjes door de bocht. Hoi. Er is ook een driftmode, maar dat zijn we nu niet aan het doen. Dus Maxime, hou die auto eens even op de baan. Oh, oh my god, wat een power heeft dit ding. Oh-oh. Oh-oh. Veel power, maar niet genoeg downforce. F1 auto heeft natuurlijk nog veel meer power. Kom op, ik wil even een tijd op de klok zetten. 9! Oké, we gaan door. Gaan we een race doen? Ja. Komt Discord? Moet ik ook op Discord komen? Hoi, reageer. Ja hoor, ja hoor. Gezellig dat je erbij bent. Alle F1 tracks van dit seizoen zitten erin. Het is work in progress zoals je kan zien. Godzakje, waarom krijg ik nou weer geen beeld? Mag het allemaal niet werken vandaag? Oké. Give me the menu. Yes. Kijk jongens, dit is fantastisch. Abu Dhabi met de nieuwe bochten. Laten we een Grand Prix'tje doen inderdaad. Op Abu Dhabi met de nieuwe bochten. Welke auto willen we? Met de Red Bull, met de Ferrari. Wel wat frame dropjes af en toe. Ja, ik heb ook een beetje frame drops. Ik zie al 2 stemmen voor de Ferrari. 3 stemmen voor de Ferrari. Nou, we gaan met de Ferrari, jongens. Als Charles Leg of als Sainz? Charles Leg.
Met onze boy Charles. Gaan we een last to first proberen? Nou, ik check even alle settings. Um, 5 lap race, ja, dat vind ik een goed idee. Jongens, de race starts zijn echt mega moeilijk, dus ik ga hem heel veel assisted zetten. Het is echt heel moeilijk. Oké. Let's get ready. Tremble! Australië kunnen we hierna ook doen. Maar we gaan nu eerst even een 5 lap race doen op Abu Dhabi, dames en heren. De graphics zien er ook helemaal goed uit. Ik heb geen setup. Maar we gaan naar de track. Waarom heb ik dit soms? Mijn stuur, dat draait niet. Wat is dit nou? Ik ga even in de TV-pot. Maar... Oké, jongens, als het echt helemaal kapot is... Waarom is mijn stuur nou weer kapot? Ik heb misschien wat dingetjes fout ingesteld. Dus kijk gewoon maar even niet naar het stuur. We gaan echter Max Verstappen aan. Maar we gaan een last to first proberen. Hè? Dus het gaat helemaal goed komen. Denk ik. Hoop ik. Het is echt wel een moeilijk spel, dames en heren. Dus we gaan zeker nog wel even spinnen in deze stream. Oh, deze bocht is gek. Maar wel smooth. Heel smooth. Oh, dit is een hele vette track. Dit is ook smooth. Oh, wat heerlijk dit. Oh, beetje wijd. Go TV. Muurtje koppen. Oké, nu gaan we wel even afremmen. P20. Dan mogen we over de finish. Stuur kan ik aanzetten bij settings. Ja, maar ik heb het nooit uitgezet, dus... Waarom beweegt mijn stuur niet meer? Ik ga wel even in de settings verduiken. Maar ik heb het nooit uitgezet. Graphic settings. Oké, ik ga even zoeken, jongens. Wat een mooie auto, jongens. Met Natalie Pinkham. Oké. Settings. Graphic settings. Steering animation off. Ja, jezus, jongens. Dan gaat het bestuur inderdaad niet draaien. Hè? Ik weet nog niet hoe de start goed werkt, maar we hebben hem dus net even assisted gezet. En de banden zijn echt mega koud in het begin. Dus we gaan gewoon even rustig beginnen. Oh, Go TV, jongen, Go TV! Ja, leuk. Go TV jeet ons in de muur. Poging 2. Dan gaan we weer. Hun. Gaan we hem gewoon zenden? Gaan we brutaal doen? Oké, de banden zijn redelijk oké. Oh my god. De starts zijn altijd een beetje chaotisch met de AI. Maar wij kijken het even rustig aan hier. En dadelijk gaan we een dive omgooien, joh. Alleen Latifi zit een beetje in de weg, hè. Latifi gooit hem gewoon. En Albon gooit... Yo!
Albonno. Zullen we dat eens even niet doen? Oké, we doen het even nog een keer. Maar Albon die reed tegen ons aan. Kijk, nu zetten we hem er echt goed naast. En dan kunnen we er wel aan voorbij. Oeh, we zitten nog zij aan zij. Ik mis wat straightline speed soms hoor. De AI is snel. Kijk, dan komt hij gewoon. Met zijn Williams. Oké, dat ging ook nog maar net goed. Wat gebeurt hier nou weer? Dit is echt chaos. Oké, hi. Kijk, mag ik nu wel even hier doorheen? Die curb was denk ik gewoon super agressief. Oké, we still alive. We still alive. Slipstream op Vettel. Oké, ik moet ietsje minder roekeloos rijden. En dan komt het vast wel goed. Oh my god, ik blokkeer mijn wielen volledig. Magnussen en Vettel, die bonjouren me even voorbij. Heb ik jullie al verteld dat Abu Dhabi een van mijn slechtste tracks is? Ik vind de nieuwe versie wel wat chiller. Wat meer vibes. Oké. We moeten gaan. Gas erop. We zijn pas P17. En die last to first in 1 rondje gaat niet zo op deze manier lukken, hè? Het niveau staat te hoog. Oké, kunnen wij nog even makkelijk hier weer bijkomen? We kunnen altijd een Hamiltontje poelen. Shit, daar krijgen we nu wel een penalty voor. Dat moeten we niet hebben. Zo. Oké. Dit gaat beter. Deze chicane is wel nog lastig. Maar voor de rest hebben ze bijna alle lastige bochten weggehaald. Dus het is meer een flowy circuit. Oké, we zijn bijna bij Stroll. Hebben we weer aansluiting. En dan kunnen we weer verder door het veld. Latifi. Hoe? Zie je die dive van Latifi hem gewoon helemaal naar P14 gezend, hè? Weer een blokkerend wieltje. Oké, we hebben DRS. Nu kunnen we echt aan het werk gaan. Die Ferrari motor klinkt ook wel dik, hè? Nee, ik zat eraan te denken, maar ik dacht van nee, hou je in Maxime. Hou je in. Oké, we hebben DRS. Achtervleugel is open. Maar we komen er gewoon bijna niet aan voorbij hier op het belangrijkste stuk. Oké. Weer een blokkerend wiel. Ik moet nog even de rem onder de knie krijgen. Oh god, Ricardo en iedereen gaan daar 3 wijd. Kom op jongens, jullie moeten Latifi pakken. Pak hem. Stroll pakt gewoon de Ricciardo. Maar we moeten langs Latifi jongens. Hij houdt ons helemaal op. Ik heb ook het gevoel dat deze bocht is aangepast, of niet? Yo.
Oké, focus, focus, focus. Ik moet nog even opwarmen. Yo, waarom? Hallo? Ik kan echt geen enkele bocht meer door. Dit gaat goed. Smooth, smooth, smooth. En daar gaan we weer. Het langrecht stuk op. Oh, daar wordt goed gebatteld daarvoor. Latifi wordt in de pan gehakt. Maar hoezo word ik ingehaald door een haas op straight line speed? Ik zet dadelijk het niveau wel ietsje lager, want we kunnen ze gewoon niet eens op een belangrijk stuk bijhouden. Of ik ben gewoon te noob. Kan ook. Is een fact. Oké. Of hebben ze nu al de Ferrari gedowngrade naar Baku? Denk het niet, toch? Oh! Mooie battles hier, side by side. Oh my god. Ja, als ik maar 1 millimeter mijn stuur beweeg, dan gaan we gewoon rechtdoor. Oké, we gaan de laatste ronde in. We doen dadelijk wel eens even geen kwalie. Of staan ze... Nee. Misschien staan ze op equal performance, maar ik denk het niet, toch? Laters. Fantastic. 2 cars at once, ja. De nieuwe Jeff keurt het goed. Wat een actie, dames en heren. Goeie bocht om in te halen. Oei. Er zag ik opeens een rood pijltje naast me. Dat liet me wel even schrikken. Strol, kom eens even hier. Oké, we gaan dadelijk wel met de Red Bull even rijden. Zullen we dan met de Red Bull op Australië rijden of welke track willen we zien? Kan ik hem nog zenden op Stroll in de laatste bocht? Nee, dat kan niet. Helaas. We tried and we failed. Australië, Zandvoort, Australië. Maxime, kun je zo eens in de Alpine? Dat kan ook. Alpine op België. Oeh. Ta, ta, ta. Oostenrijk, Zandvoort, Red Bull op Spa. Miami. Miami hebben we al best wel wat gedaan. Oké, ik save hem even. En dan gaan we naar de volgende race. Red Bull op de Red Bull Ring. Red Bull op de Red Bull Ring. Oké. Dan, we doen wel eerst de Red Bull op de Red Bull Ring. En dan doen we daarna de Alpine op Spa. Alleen, ik wil wel zeggen, Spa is natuurlijk niet nog de nieuwe Eau Rouge. Ik weet niet waarom ik elke keer dit heb, maar hij blijft een beetje hangen. Bij de laadschermen. Dan moet ik al tabben. En dan hoop ik dat hij het weer doet. Por favor. Yes. Dat is allemaal natuurlijk met een beta. Dat is allemaal nog niet helemaal soepel. Oké.
Oostenrijk. Met de Red Bull. Hé, wacht eens even. Oké, Realistic Promise staat goed. Hier hebben we ons Max, jongens. Can we get some hype in de chat voor Maxi? Dit check ik ook nog eventjes, want er staan wel dingen verkeerd. Zou ik weer een last to first proberen? Of niet? Of ja, last to first. Gewoon achteraan proberen en zoveel mogelijk plekken inhalen. Dat gaan we doen. F1 Manager komt eind augustus uit inderdaad. 25 augustus. Bij de race van Spa. En F1, deze game F1 22 komt op 1 juli uit. Of als je de Early Access versie koopt, de Champions editie, heb je hem al op 28 juni. Dus nog eventjes, jongens. Maar hier zijn we op Oostenrijk met de Red Bull. Nou, Perez schiet er vandoor. Deze bocht is heel moeilijk, want de traction van deze auto's is echt ontzettend lastig te controleren. En ik heb natuurlijk traction en alles uit. Maar je moet er echt wel even rekening mee houden. Nou, ik heb het niveau omlaag gezet. Maar we rijden nog steeds P20. Kijk, ik moet gewoon wat agressiever zijn. Maar we willen sowieso als laatste starten. Om dan lekker weer wat inhaalactietjes te kunnen maken. Oké, dan moet ik hier even remmen. Hupsakee. Wat raad je aan? F1 Manager of de andere? Nou kijk, het zijn twee compleet verschillende games. Hè? F1 is natuurlijk als je het racen leuk vindt. En het My Team kun je natuurlijk het hele team managen. Maar F1 Manager is alleen maar manager. Je bent de teambaas en je moet alles eromheen regelen. Dus ik vind het allebei heel leuk. Maar sommige mensen vinden racen leuker. Sommige mensen vinden manager leuker. En dan moet je daarvoor jezelf een keuze maken of ze allebei spelen. En natuurlijk nadat F1 22 komt veel eerder uit. Dus als je toe bent aan wat nieuws, dan kun je dan wisselen. Nou, laten we eens even kijken of we met de Red Bull een beetje door het veld kunnen chasen. Meestal is het een beetje chaos hier in bocht 1. Oh ja, Albon. Oh my god, Stroll, jongen. Stroll die rijdt ons gewoon bijna even eraf, hè. Geloof je toch niet? Oh my god. Vliegende voorvleugels. We hebben het... Nee, we hebben het niet kunnen overleven. Oké. We gaan even de vliegende voorvleugels van een afstandje bekijken. Oké, zijn we nu wel overleefd? Soort van. Oké, Schumacher, let's get it. Oh. Nice. Heerlijke time penalty met Schumacher. Altijd fijn, altijd lekker. Oké, Norris is ons volgende target. We doen niet aan penalties, hè. Oké, dit is top. Dit is goed. Mooie exit, goede snelheid nemen we mee. Zet hem meteen hier aan de binnenkant. Oh nee, we zetten hem helemaal niet aan de binnenkant bij Norris. Norris zet hem aan de binnenkant bij Albon. Nou, 3 wijd lijkt me niet een heel strak plan. Mijn plan werd eventjes in het roet gegooid. Oh my god. De AI is zo agressief en ze maken best wel veel fouten. Jongen, Schumacher.
doe dan niet een fucking divebom en dan haal je zelf de bocht niet meer. Dan gaan we wel gewoon even verdedigen. Kijk, dat is beter. Dat sloeg helemaal nergens op wat daar net gebeurde. Heel veel auto's gaan hier zij aan zij. Oké, dit is wel een momentje hoor. Norris verdedigt de binnenkant. Gaan we aan de buitenkant eraan voorbij? Ja, dat halen wij. Oeh. We hadden even een moment daar. De hele achterkant van de auto brak uit. Proberen we het hier nog een keer. Buitenlangs. Oh. Wat een actie. Next up, Albon. Get over here. Send it. Joejoe. It's so easy, Jeff. Ik blijf hem gewoon Jeff noemen. Vetteltje. Oh, en zo. En Ricciardo hebben contact. Ja, daardoor moest Vettel in de ankers. Ah, ik had meer DRS of ERS moeten gebruiken. Wat gebeurde hier allemaal? Oké, wacht. We gaan dit nog even een keer kijken of we dit kunnen ontwijken. Jongens. Al de AI is crazy, jongen. Het is echt helemaal gek. Iedereen is knettergek. Divers worden aan alle kanten gepoeld. Oh. Oké. So far so good. Ik moet Ricciardo pakken. Kom eens even hier, mignon. Zitten we hier aan de binnenkant met wat overtake. Next up, Oconnetje. Oh, dit is een lekkere race, jongens. Ik hou van Oostenrijk. Oostenrijk is toch fantastisch? Maar willen we dadelijk als Alonso of als Ocon rijden in de Alpine, jongens? Daar moeten jullie ook nog eventjes over nadenken. Oh, Magnussen, jongen. Oh, jongens. Hij gaat de buitenkant verdedigen. Dan sneaken wij hier. Oeh, aan de binnenkant voorbij. Yo, wat gebeurde daar? Brilliant. Brilliant. Ik weet niet wat daar gebeurde. Maar I'll take it. Tsunoda. 2,8 seconden. Moeten we even dicht gaan rijden. Alleen we hebben niet meer heel veel rondes. Alonso. Vind ik een goed idee, jongens. Oké, daarvoor wordt ook nog hard gestreden. Ik denk dat 2 seconden een beetje veel is, maar kijk die hele groep gaan dan. Boah. 1,7 seconden. Ja, tenzij ze echt veel zijn aan het battelen, denk ik dat het heel even lastig wordt hier. De auto's rijden wel echt goed, jongens. Wel moeilijker, maar wel goed. Het is echt even wennen. En even een beetje opwarmen, zoals je net kon zien. Maar als je er eenmaal een beetje aan gewend bent en de feel hebt. We zijn zo close, jongens. Maar het mocht niet zo zijn.
Wat vind je het leukste van de nieuwe game? Eigenlijk alles bij elkaar. De nieuwe auto's, my team weer, super hyped. En dan ook nog die leuke Pirelli Hotlaps en zo tussendoor. En dat het überhaupt mogelijk is om met Supercars te rijden. Ja, dat is natuurlijk geniaal. Wie had dat verwacht in een F1 game? Ik bedoel maar. Laat F1 live zien. Ik heb het net een beetje laten zien. Ik heb er ook een video van. Maar we kunnen er wel eventjes snel ook weer tussendoor. Als ik weer een beeld mag krijgen. Even al tap. Nieuw Barcelona. Dat is maar 1 bocht natuurlijk aangepast. Oké, ik moet de magische alt-tab nog een keer doen. Ja, ik moet eigenlijk even de game resetten dat ik al mijn save data delete. Maar ja, dan heb ik ook die Supercars niet meer. Maar ik denk dat hij dan weer helemaal smooth alles doet. Oké. Alonso op Spa. Jullie vragen. Ik lever het. Oeh, Alonso. Let's get it. Oh, het is wel een beetje bewolkt hier. Als het mij niet gaat regenen, vind ik alles goed. Oh, alle settings zijn weer gereset volgens mij. Nou, dan zien we het vanzelf wel. Daar gaan we. Dit is het geluid van de Renault motor. Oeh. Oi. Zo, die zend hem even tegen Schumacher aan, joh. Ongekend. Oh nee, nee, niet samen. Oké, Gasly, waar haal je die snelheid vandaan? Liked by Pierre Gasly. Oui. Hihi. Tsunoda achter mij ook nog. Oh. Close racing, boys. Oi. Kom op. Up. Gas erop. Oh. Even een opschakeltje te veel. Oké, waar kunnen we Gasly inhalen? Dadelijk op het rechte stuk. Oh, thanks voor het suppie. Ik zal hem dadelijk eventjes opnoemen. Oh. Kijk, zodra ik overtake uitzet, dan missen we een beetje snelheid. Maar het gaat nog allemaal net goed. Gaan we hier Norris ook nog pakken hier? Oh my god. Oh, Norris, die rijdt vol tegen zo aan. You okay? Mate. Klipt hij. Shumi. Up next. We mogen meer overtake gebruiken. Dat is altijd fijn om te horen. Willen we zo cockpit cam? Dat kan. En dan zie ik altijd zo weinig. Oh, daar ging bijna de achterkant. Soms dan verlies je die auto echt out of nowhere. Hier kunnen we even niks doen. Dus houden we ons even
Rustig hier achter Schumacher. Ik pak hem dadelijk op het belangrijkste stuk weer. Kan wel heel moeilijk gaan doen hier in de bochten. Maar dan eindigen we dadelijk samen in de muur. Zij aan zij met Schumacher. En we zijn er langs. De volgende auto is Sainz. Hey, we zetten de snelste tijd neer. Oké, de Alpine is niet verkeerd. Oh! Dit hebben jullie niet gezien. Dit hebben jullie niet gezien. Geheimpje niet doorvertellen. Sst. Traction staat uit, ja. Zoals je kan zien. Oké, hoezo is de Alpine zo OP? Met de Ferrari kon ik helemaal niks. En met de Alpine rijden we iedereen helemaal zoek hier op Spa. Nu vind ik Spa ook een hele leuke track. Oh my god, daar gingen we weer bijna. Maar we reizen echt helemaal om de oren. Oké, we hebben goede aansluiting hier. Sainz wil heel graag langs Russell. Maar kan die een gap vinden? Overtake. Oh, shit. Nee. Oh. Hoe hebben we dat overleefd? Oh. Oh. My boy. Alonso OP. Hey jongens, die mag ook wel geklipt worden. Hoezo zijn we zo snel? Jongens, kunnen we een IP in de chat krijgen voor die interacties? Dat was toch een mooie, Ik moet echt mijn PC even upgraden. Dat alles even lekker smooth en mooi en nog beter is. Maar het is allemaal niet te krijgen tegenwoordig, hè? Het is allemaal maar onmogelijk. Kom op Max, pak Hamilton. Van het podium af. Hup hup. Ik wil eerste rang zitten als het gebeurt. En alles moet nog getweakt worden. Hè? Het is work in progress. Dus waarschijnlijk moet de Red Bull wat sneller gemaakt worden. Mercedes wat langzamer. De Ferrari durability wat lager. En ga zo maar door. Wij zijn mokertje snel. Wat willen we hierna zien, jongens? Denken jullie daar eens even over na? Dan wil ik het dadelijk in de chat zien. Dat jullie samen een mooie keuze hebben kunnen maken.
Ik denk dat My Team alleen wat te lang duurt. En er komt sowieso nog een uitgebreide video van. Kom op, Max. Zend hem. Anders ga ik het doen. Oké, ik zend hem de muur in. Alpha Australië. Dat heb ik nu al een paar keer voorbij zien komen. Dat zou kunnen. Als Pirelli Hotlaps. Are you gonna send it? Did I send it or did I didn't send it? Ik ga hem wel zenden. Met de vriendelijke groeten van Maxime MXM. Laters. Oh, let's get it. Podium in de busstop. Let's go. Let's go. Let's go. Driver of the day. Of course. Of course. Cockpit cam. Australië. Alpha. Yo, Jason. Even kijken. We hadden net een nieuwe sub. Just Tommy. F1. Heel erg bedankt voor de resub. Gezellig dat je er weer bij bent. Supercars Zandvoort. Oeh, oké. Kunnen we misschien een poll maken? Willen we Supercars Zandvoort of willen we Alpha Tauri Cockpit Cam Australië? We hebben niet heel veel tijd meer, kan ik jullie vertellen. Alpha Tauri, dat vind ik ook inderdaad een goeie. Oké, ik moet weer even alt tabben. Supercar op Zandvoort. Oké, jongens, ik zie veel Zandvoort. Dus we gaan met de supercar op Zandvoort. Maar welke supercar dan? De Mercedes, Aston Martin, de McLaren of welke is er nog meer? De Ferrari. Kan ook een rode vlag komen? Nee, dat kan niet. Kan wel in F1 Manager. Oké. Even kijken, hebben wij toevallig een... Ah, hier. Rival Dual... Nee, we gaan de Checkpoint Challenge doen. Challenging Checkpoint Challenge op Zandvoort. Oeh, het is mistig in Zandvoort, jongens. Oké, daar gaan we. Met de Aston Martin DB11. We moeten 8.500 meter rijden. Wacht, ik wil even de view aanpassen. Ah, kijk. Dit is toch prachtig? Het is alleen gek dat ik aan de rechterkant van het stuur zit. Daar gaan we, jongens. Oh. We hebben veel te laat geremd. Hij geeft dat nog niet heel goed aan. Oké, ik ga mijn best doen, jongens. We gaan knallen op Zandvoort. Let's get it! Oké. Ik kan niet zien in welke versnelling ik zit. Oh. Derde versnelling. Oké, jongens. Zo moet je niet bocht 1 nemen. Ik leer jullie ook wat niet moet.
Ik weet niet of we het gaan halen de eerste keer. We hadden even wennen aan die auto weer. Hoi. Het rijdt zo anders als een Formule 1 auto, hè? Oh! Als je de bocht afsnijdt, dan word je DNF. Goeie genade. Oh ja, hier is onze eerste warning. Het voelt wel zo langzaam met zonder F1 auto, hè? Oké. Ik ben echt aan het vechten met die auto. Oh! Hoge curb, hoge curb, hoge curb. Hoe ver zijn we? 2.500. We moeten 8.500, hè? Dat zijn toch wel een paar rondjes. Kijk, onderstuur gewoon rechtdoor met blokkerende wielen. Oh, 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 oh. Doe eens rustig, doe eens rustig, doe eens rustig. Ja. En door. De kombocht in. Naar beneden en gas erop. Oké. We zitten op de 4000 meter met nog 50 seconden. Oké, terug naar de 2. Voorzichtig op het gas. En door. Remmen, remmen, remmen. In de 3. Gas. Nee, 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 nee. Terug naar de 2. Rare lijn nemen in de kombocht. En weer door. Gas, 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 gas. Oh, nee, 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 nee. Oh. Oké, dit moeten we even wat minder snel doen. Want hier vliegen we echt gewoon de hele bocht uit. De rest gaat wel redelijk. Maar daar vliegen we elke keer echt compleet de bocht uit. Dus wordt nog een keertje fataal. Kijk, we kunnen wat meer curbs meepakken. Ja. 11 seconden we er weer bij. Nou, we hebben in ieder geval de bronzen medaille. Maar we gaan natuurlijk voor goud. Gaan we dat redden? Daar komen we maar op één manier achter. Oh, gossie. Jawel, toch? We gaan nu een lang rechtstuk op. Als we op tijd die checkpoint hebben. Waar is de checkpoint? Hier is de checkpoint! Nee, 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 nee. Oké. 500 meter, 500 meter. 500 meter, 400 meter. Nee! Ja, oh jongens, het wordt heel close. Ja, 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 ja. We hebben hem gehaald, we hebben hem gehaald. Ik ga gewoon voor de checkpoint. Maar we gaan wel de muur in. Maar we hebben wel gold. En dat is het belangrijkste, toch? Dus dit is Checkpoint Challenge met een supercar op Zandvoort, dames en heren. Prachtig toch? Prachtig toch? Nou, ik save mijn replay wel. En dan kunnen we misschien nog één... Ja, we hebben nog eventjes. Om 15:15 moet ik echt stoppen. Of ja, eigenlijk rond 40. Ziet er gaaf uit. Ja, dames en heren. Het ziet er echt fantastisch uit. Of niet dan? Ik vind het echt helemaal leuk. Oh, moet ik weer alt tabben? Gimme my menu. Ik heb geen VR headset, dus dat kan ik niet proberen, helaas. Ja, je hebt nog veel meer challenges, zoals je kan zien. Rival Duel, Average Speed Zone, Autocross, Drift, Time Attack. En nog veel meer. Maar jullie willen Australië.
Ja, of gaan we met de Alfa Tauri, jongens? Alfa Tauri of Alfa Romeo? Ik wil het zien in de chat. Toet, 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 toet. Alfa Romeo, Alfa Romeo, Alfa Tauri, Alfa Tauri. Ja, maar jongens, zo kunnen we toch niet kiezen? Romeo, Alfa Tauri, Alfa Tauri. Volgens mij is het echt bijna 50-50. Oké, we gaan met Valtteri Bottas, jongens. Maar is de Alfa Romeo zo slecht hier? Ik heb een beetje het gevoel dat hij onder de Williams staat. Oké, ik zie nu wel heel veel Alfa Tauris. Gaan we met Pierre Gasly. Pierre liked this post. Of met Yuki. Pierre, oui oui. Pierre Gasly. Wanneer komt de nieuwe F1 22 uit? Op 28 juni is de Champions editie. En op 1 juli is de normale editie. Oké, let's send it. Oh! We zitten al in de cockpit mode zonder dat we iets hebben aangepast. Overtake gedaan. Oh! Yo! Dat ging nog maar net goed, hè? Ik zie altijd zo weinig in die cockpit mode. Hey, zo rijdt gewoon naar voren, hè? Oké, we gaan dadelijk eens even... Oh, dit is nieuw! Ik heb geremd, maar dat moet helemaal niet. Oh, je kan hier lekker gassen, jongen. Hoehoe. Dit kennen we natuurlijk wel, maar je komt hier met een snelheid aan, joh. Dat is niet normaal. De volgende bocht is ook veranderd, dat weet ik in ieder geval wel. Wat meer flowy. Oh, maar dan wel een haakse bocht. Smooth, smooth. Oh, gossie. Oh, gossie. Back in action. Niks gebeurd. It's rewind time. Is what they say. Oh my god. 4 wijd hier. Oh. Kom op. Nee. Ik dacht als ik een andere lijn neem, kom ik er wel aan voorbij. Maar ja, als zij ook de hele tijd naast elkaar rijden, dan kom ik er natuurlijk nooit aan voorbij. Ik ben een beetje bang om in te halen. Oh. Brilliant boy. Yuki. Save me. Ah. Ciao, ciao, Alonso. Oh. Shit, man. Clip hem. Dat was een mooie move, of niet? Oh my god. Ah, vamos. Ja, ik ben buiten adem.
Ik moet zo hard focussen hè, met... Oh my god. Cockpit cam. We verloren weer de auto, hè? Elke keer bij die exits. DRS enabled. Yuki, get out the way, boy. Thanks voor het subje. Ik zal hem zo behandelen als ik niet de muur in crash. Deze bocht is ook lekker. En dan ga je nu in een lang stuk op. Oh. Yuki pakt de binnenkant. Of niet? Oeh, send it boy. Send it or burn it. My DRS will work. Niet zo'n halve DRS. Oké, next up Schumacher. Echt jongen, de balans in die auto's is soms ver te zoeken. Ik ging al in de 4e versnelling, hè? In de 4e versnelling. En nog dacht die auto van, yo, laat de pik. Keep it up. Yeah boy. En we hebben nog maar 21% ERS. Nee. Oh. Oké, rustig, rustig, rustig. De banden slijten ook wel gewoon. Is niet niks. Show me. Oeh. Wild, wild, wild. Maar we hebben hier een lang stuk. Dit is echt een top overtake opportunity, hè? Veel meer snelheid nemen we nu mee. Hartstikke. Hebben we de binnenbocht. En door. Dat is mijn favoriete plek om in te halen op Australië. Nog steeds. Nog steeds. Oh. Ja, die curb is wat te hoog. Oh. Oh my god, Schumacher rijdt zo tegen ons aan. Oké, final lap, final lap. Oh, Russell valt uit. Russell stond daar in de grindbak. Oei, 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 oei. So loose. Slippery, slippery. Oh, deze bocht is ook top, jongens. Nu heb ik wat meer zicht. En hier ga je gewoon rechtdoor, hè. Geen probleem. Lekker knallen. Maar meestal is TV-cam... Tuurlijk, cockpit-cam is af en toe wel leuk. Maar voor de video's en zo vind ik ook toch TV-cam wat overzichtelijker. En dat je wat meer meekrijgt. Nu zit je natuurlijk wel echt helemaal in de race. Maar
als je het op tv kijkt, dan kijk je natuurlijk ook gewoon op die V-pod. Niet met de cockpitcam de hele tijd mee. Ook al zijn die helmetcams echt super dik. Maar we zijn over de finish, dames en heren. Ho, ho. Een race op Australië met de Alfa Tauri. We did it. We did it. Maar helaas was dit wel het laatste wat we mochten doen. Dus ik wil jullie bedanken. We gaan nu wel nog iets heel tofs ook doen. Er is namelijk een Predator Race Cup. De internationale finale gaat zo beginnen. Ik ga dit restreamen. Romain Grosjean is de gast en die gaat vette dingen weggeven. Zoals racehandschoenen gesigneerd. Een mini helm. Een allemaal mini auto. En we krijgen nog een subje van Melvin binnen. Heel erg bedankt. Ik zal zo meteen alle subs nog even rustig doornemen. Maar heel bedankt voor alle follows, voor de subs. Als je hier nieuw bent, welkom. We gaan echt kaart knallen met Formule 1. Dus prepare yourself. Dit wordt echt super tof. Maar we gaan nu even switchen naar mijn desk setup. Zodat we met de Predator Race Cup van start kunnen gaan. Dus geef me 1 seconde om van hier naar mijn bureautje te gaan. Kunnen we nog wat nakletsen over F1. En vooral kijken naar de beste mensen ter wereld. Die gaan racen tegen elkaar voor een plek in het team van Romain Grosjean. Oké, zo. Close window. En dan ga ik eventjes opstaan. En dan neem ik jullie mee. Ik doe wel even de burp. We zijn even burp, maar we zijn er gewoon. Dus we zijn eigenlijk niet burp. Kijk, als het goed is. Ik heb mijn setup best wel geüpgrade. Het is heerlijk. Ik kan zo van race naar hier verschuiven. Zonder al te veel moeite. En dan gaan we nu de Predator Race Cup kijken. Dus ik ga heel even alles een beetje omzetten. Klaarzetten. En eens even kijken. Is er al wat te zien daar? Volgens mij nog niet. Doe even. Oh. Nou, er is nog niet heel veel te zien. Dus we wachten nog eventjes hier lekker in het chatscherm. Totdat ze van start gaan. En dan kan ik even de chat ook allemaal hierin halen. Hey. AlphaTauri is volledig anders dan Red Bull. Ja, het is een zusterteam. Het is eigenlijk een beetje de iets minder goede Red Bull. Zo, dit staat goed. Even plan de campagne. Ik zou ook even de subjes allemaal bedanken. Want Melvin die heeft geresubbed voor 16 maanden. Yes, 16 maanden op naar 17 maanden en 18. Ga zo door Maxime Maxime MXM. Ik kijk altijd je F1 video's en ook deze weer. F1 22. Dankjewel. Appreciate it. Just Tommy die had ook, of Just Tommy F1 had ook geresubbed voor 6 maanden. Hey, alweer 6 maanden. Hoe is het? Met mij is het goed. Hoe is het met jou? Laat het vooral nog even weten in de chat. En dan hadden we natuurlijk Rose Colored Boy en Rens. Maar ik weet niet of het geluid het nou deed of niet. Daar moet ik straks eventjes naar kijken. Maar ik ga even de titel en zo ook aanpassen. En dan zijn we helemaal ready to go, boys. Boys and girls. Oh, mag ik dit even verslepen? Yes. Dat mag ik. Even de titel aanpassen. Wat voor een titel vinden we mooi, jongens? Nou, de Predator Race Cup finale. We zijn gewoon aan het just chatten. En, dames en heren, ik ga even alles doornemen wat er vanavond nog allemaal gaat gebeuren voordat wij van start gaan
Want ik heb hier een prachtig documentje. Het is dus de finale van de Predator Race Cup. De winnaar die gaat een jaar voor Romain Grosjean in zijn e-sports team rijden. Als je Romain Grosjean niet kent, dan weet ik het niet. Het is een F1 coureur geweest voor 10 jaar. 164 starts heeft hij gehad met 10 podiums. En hij heeft 389 punten gehaald in F1. En hij rijdt nu bij IndyCar. Dus dat is echt hartstikke tof. Nu is dus de finale van de Predator Race Cup. De afgelopen weken hebben al mensen kunnen kwalificeren. Er rijden 2 Nederlanders mee. Dus we gaan keihard voor hun juichen. En je kon kiezen om te kwalificeren op Silverstone. Met de Mercedes AMG GT3, de McLaren 650S GT3 en de Lamborghini Huracan GT3. Er waren dus kwalificaties. Daarna waren nationale finales waar alle landen met elkaar gingen strijden. En nu is het tijd voor de internationale finale waar de top 2 van elk land tegen elkaar... daar gaat nu wereldwijd iedereen tegen elkaar strijden. Er was een overall prize pool met een waarde van 50.000. Bij de National Cup kreeg al de eerste een prijs van €1000, een PC en een pet. En nu bij de finale wordt er €5000 nog verdeeld tussen de top 3. Dus de winnaar gaat er vandoor met €2500 en een jaar in het team rijden van Romain Grosjean. De tweede krijgt €1500 en de derde krijgt €1000. En de eerste krijgt ook nog een dikke trofee en een zilveren ring. Ho, ho, ho. Dames en heren. Even kijken. Dat zijn een beetje de belangrijkste dingen. En jullie kunnen vandaag ook allemaal goede dingen winnen. Want namelijk mensen. Je ziet die helmpjes die ik allemaal heb, hè. Ja, Romain Grosjean geeft ook een mini-helm weg. Gesigneerde racehandschoenen. En je hebt ook allemaal miniatuur autootjes hier. Hij geeft een Le Mans miniatuur auto weg. Er gaan 3 horloges weggegeven worden. Petjes en shirtjes. Dus blijf vooral lekker kijken. En van wie heeft ze die mini-helm? Dat is van mijn boys. You on fire. Poggers. Nee, dus dat gaan we nu doen, jongens. Heel erg bedankt voor het sponsoren. Predator voor deze stream. #ad. Weten jullie nu? #ad. Hebben jullie het gehoord? Of moeten we het nog een keer zeggen? Even kijken. We gaan nog even wat vraagjes beantwoorden. Ook van F1. Dus laat het even weten. Ik ga ondertussen even kijken of het... Nou, hij is er al, jongens. Alleen, ik hoor nog niks. Ik weet niet of ze er al helemaal klaar voor zijn. Volgens mij niet. Dus we blijven nog even wachten. Maar we hadden al even een glimp van de boy Romain Grosjean. En we mogen hem straks een vraag stellen. Dus we mogen hem straks een vraag stellen. Wat zouden jullie nou willen vragen aan Romain Grosjean? Ik heb best wel lang zitten nadenken, maar ik heb wel een leuke vraag bedacht. Oké. Hey, ik heb nu ook zijn Discord, hè. Er zitten al wat mensen in de race ook. Ik weet niet wat er allemaal gebeurt. Volgens mij gaat het goed. Maar we moeten nog eventjes wachten tot het allemaal van start gaat. Nou, Stijn, dat zou ik niet vragen. Ik wil vragen of hij liever met de Mercedes, waarmee het kampioenschap is gewonnen, de W10 wil rijden, of dat hij nu met de W13 wil rijden met alle porpoisen. Het hoeft niet inderdaad in het Frans. Kan ik ook niet. Waar kan je dit zien? Volgens mij is Romain Grosjean dadelijk ook zelf live op Twitch. Maar wij gaan het zo meteen restreamen.
Ja, Romain Grosjean is ook al live. Dus ik pak het er ondertussen al bij. Hij heeft wel een countdown van 6 minuten. Maar als ik dat doe... Ah. De muziek staat best hard, dus ik zet hem wat zachter. Maar we zijn er helemaal klaar voor hier. Oh. Of niet? Mogen we het zien of mogen we het niet zien? Nee. Oh, 5 minuten. Oké, we zijn er zo helemaal klaar voor. Ik weet niet waar ik mijn cam zo neerzet, maar we vliegen dadelijk wel door het beeld, zodat we niet in de weg zitten. En over 5 minuutjes gaat het dan beginnen. Let's get it! Oeh, of hij wil deelnemen aan de 24 uur van Le Mans. Dat is ook een goede vraag. Vraag als Günther hem terug wilt of hij terug zou komen. Ik had dus een artikel gelezen dat hij dat niet wilde. Maar ik weet niet of dat artikel klopt. Zou je 10 podiums inwisselen voor 1 overwinning? Oeh. Dat is wel een pittige vraag. Wat zouden jullie doen? En jongens, de show duurt ongeveer een uurtje. Eens even kijken. We gaan zo meteen starten. Dan krijgen we wat berichten van Romain. De prijzen worden aangekondigd. En dan gaan we een race hebben. Dan hebben we... Er zijn meerdere influencers die zeg maar streamen. Dus er mogen meerdere vragen worden gesteld. Hartstikke leuk. Dan wordt als eerste de mini-helm weggegeven. Dan een t-shirt. Dan een pet. Dan het autominiatuurtje, een horloge. En op het einde natuurlijk de gesigneerde handschoenen. Wat zouden jullie het liefste willen hebben van al die items? Rens. Oh my god. Sowieso de mini-helm. Nou, die handschoenen zijn natuurlijk ook heel speciaal, hè? Handschoenen met een handtekening van Romain Grosjean. Le Mans schaalmodel, love it, ja. Ik weet niet, de helm, het schaalmodel en de handschoenen zijn natuurlijk het vetste. Horloge. Ja, ik ben niet voor niks fan van al dat soort items. Ik heb mijn hele kast vol staan. Helm of handschoenen. En helm is zo'n mini-helmpje. Zo'n, volgens mij op 1/2 schaal of 1/5 schaal. Ik denk 1/2. Jullie horen nu wel het geluidje al, toch? De muziek van de Race Cup. Of niet? Jawel, toch? Nee? Nee? Oh. En nu? Horen jullie het nu wel? Anders ben ik helemaal niet het vibe hier op de muziek. Nu moeten jullie het wel horen. Anders dan ga ik huilen. Nu nog niet? Ja? Jawel! Maar heel zacht. Ja, hij staat ook heel zacht. Staat hij nu beter?
Hypercatjum! Wat een bangers! Of niet dan? Kijk goed, ja jong. Oké. Ik zal ook een beetje de broadcaster zijn van vanavond. Dus af en toe moet ik even een beetje het geluid aanpassen natuurlijk. Maar over een minuut gaan we beginnen, jongens. Over een minuutje gaan we beginnen. Ga ze erop, jongen. Wat een vibe zeg. Maar waar zijn jullie nou het meest hyped over van F122? We hebben natuurlijk net even een beetje chaotisch een uur wat dingen kunnen streamen. Het ging niet allemaal helemaal... Oh, wacht, hier is het prijs trouwens, jongens. Kijk de prijzen. Dat kunnen we dus allemaal winnen. Of ja, jullie. Ik ga natuurlijk niet meedoen met de prijzen. Dat gun ik aan jullie. Alles bij elkaar, denk ik. Red Flag zit in F1 Manager, niet in F1 22. Hyped om iedereen te verslaan in de lobby's. Oh, Rens, jongen. Sprintrace en nieuwe F1 auto's, ja. Sprint is ook echt wel leuk hoor. Oh. Hey. Hij gaat weer nu naar een uur. Daar moet niet, daar kan niet, daar kan niet jongens. We willen beginnen. Yes. Highlight of the year. De Race Cup van 2022. Jongens en meisjes. De internationale finale gaat vandaag van start. En iemand wint een plekje in het team van Romain Grosjean. Er zijn 24 rijders hier in de finale van overal ter wereld. En ze kunnen kiezen tussen 3 Supercars. Ze racen op Silverstone. Maar waarschijnlijk rijdt iedereen met de Lamborghini. Want die is, als het goed is, het snelste. Ik ga mezelf even verplaatsen. Want ik zit nu wel een beetje in de weg hier. Start your engine and enjoy the show. Let's get it, boys. Daar gaan we dan. Oh, nu zitten we voor Romain Grosjean. Nieuwe autofeeling en de manual formation lap en pitstops. Dat is echt hartstikke tof, ja. Oké, jongens. David en Lewis, die nemen het nu een beetje over van mij. Matchverslag van Maxime. Waar moet ik nou heen? Ik ga wel even hierheen. Zo sta ik niet in de weg. Het geluid wat harder. En kijk, daar hebben we hem toch. Hij heeft ook een helmpje, zie je daar. And I must say I'm very, very excited for that international final and to watch the race and see who's going to win. Nou, Romain heeft er ook zin in. But it's not just myself and David, who will say some words in a few moments, don't worry. We do also have an entire studio in Paris that has been waiting by the wayside. Let's catch up with what's going on down there. Kijk eens aan. Ah, dit geluid is weer wat zachter. Hey Maarten. Hello everyone. Welcome in the Acer showroom in Paris. Hello André, the rising kid from Germany. All good? Hey guys, yeah, all good. It's a pleasure to be there. So Ik krijg een massive Schumacher vibes bij hem. It means that at the end of the race we need to give a couple of things to the winners and the podium setter. Oh, so Martin, what will jongens. be the prize for the winner? The prize for the winner. Het geluid stond ietsje zachter en opeens gooiden ze het omhoog. Maar hier is de trofee. Dat is wel een pocht trofeetje, of niet? Ik deed dat niet, ja jongens. Dat deed de Race Cup zelf. Oh, dikke check voor de eerste plek. Ik hoop dat het Nederland natuurlijk gaat winnen. Er zijn 2 Nederlanders, Kiani en Laurens. Which is a ring, a Predator ring. So en een Predator ring. Exactly like when you did Indy 500, the winner will be able to wear that
really Kijk great, dan. ring. Last but not least, of course, the winner will be part of a sim racing team, a pro sim racing team. En je wordt Romain natuurlijk Grosjean, REGELS. lid So, voor een jaar welcome van to the winner into the team. het Martin, raceteam when you van were young, Romain it was Grosjean. a dream to compete in a competition where you can be part of Romain Grosjean esports team. Definitely, it was always has always been a dream for me to be in a big team. And after Kijk, jongens, we hebben het nu al gekoloniseerd, hè. Maarten zit gewoon daar. Dan hebben we mij hier. Dan hebben we 2 Nederlanders die meeracen. Romain Grosjean's esports team. It's nice Ja, to hij have is heel a snel. couple Hij is of, echt snel. prize money as well, which is at the end the big motivation for sim racers to train all the time. Definitely, prize money is one of the biggest motivations to keep on going, and it's very nice to put that in your back pocket. And those guys need to be very motivated. So enough talk from Paris. No, it's time for the races, the 24 races, to race for the big prizes we just showed you. Woehoe. Oké, jongens. We'll be catching up with Paris quite a few times throughout the run of Let's the evening. go In fact, racing! we have a rig from Martin van Loos. Ik wil dadelijk wel even het linkje zien natuurlijk van de giveaway. Nederlander, alles voor het geld. Alles voor de acties, voor de korting. Kom op, Laurens. Precies. Laurens support Laurens. I am so beyond excited. Moet dit geluid nog harder? It's amazing to actually be part of this, the Predator Cup 2022. Volgens mij is die wel goed zo, The toch? actual Romain Grosjean. Welk spel gaan this is spelen? the Assetto proper Corsa. honor list. We've been obviously working away with the rest of the production team all the way through the day, getting this all set up and all ready, and the amount of work that's gone into today, really impressive event. Yeah, it really is. And like I said, I mean, you've got all those prizes and such to win, which, of course, there Geluid are is also priem. raffles Ja. and such, which you can take a part of. Dit duurt tot 9 uur. Once the race Dus we kijken lekker de races. En dan gaan we dadelijk een beetje herhalen wat er allemaal is gebeurd. Hoe laat moet Nederland spelen? It really is, and it's Gewoon de Silverstone originele as well, Assetto one of Corsa the game, ja. ultimate Niet ACC. GT3 tracks. It's so wide. It's Kwart voor. plenty Nou, of dan kunnen long jullie nog lekker hier straights, so blijven those cars viben can tot die get up tijd. to their proper max speeds. Maar je wil Stoke natuurlijk niet het corner, einde for van de example, Race Cup going missen, into hè? the arena. Yeah, I think we're going to see a few tears and tantrums tonight, Lewis. It's going to be an epic race, and when we look at the list, and we were speaking about this off air as well. The names that we see in this list, I mean, some of the names that we see on the reserve list for tonight's race. Jay was ook nog bijna gekwalificeerd, hè jongens? Jay Verhagen. Je boy Jay, die altijd hierbij is. Snelle jongen, maar was net niet snel genoeg. It's no disrespect to everyone else, but me and David, we've commentated on quite a lot, more so obviously together on ACC. Hey Stijn, niet zo reetje, Two man. drivers that we know quite well in the form of Mateusz Tuszkiewicz and his teammate Jakub Charkot. The two of those are going to be very strong, considering the reserve driver from the Polish nationals was Dominik Blyer, who is incredibly fast, and they, Triton, are a team that are well known for participating on AC. They've won the Polish De big boys gaan dadelijk allemaal racen tegen elkaar. They're very strong here. They absolutely are. We saw their name on the list and we're like, okay, that is a formidable entry. But Lewis, chat seems to think otherwise. They've given the commands for Anjan Amathan to have his name engraved on the trophy as well. So again, a lot of drivers that are maybe new to myself and you here in Assetto Corsa as well. That is another big thing for me as well, is the fact that back on this OG Assetto Corsa platform. Ja, de OG Assetto Corsa, boys. Hoe laat begint het? Het is hier al begonnen, maar ik kan voor jullie kijken wanneer de eerste race begint. De eerste race begint precies om... over 1 minuut. Dus sit tight. Geen tijd meer om een drankje of een chipje te halen. Want we gaan van start. And let's be honest, we know what sim racing's like. It's so easy for it to go sideways at the very first corner of the... Oscar Piastri rijdt voor Williams. Well, that's it. I mean, You after sure? all that road Is het they've niet had to aangekondigd? come through with all the hurdles, Zou ik wel heel all of leuk the, vinden. different Dat gun ik hem things echt. Eens even kijken. to Gaat be able to do that. Twitter al helemaal wild? It's a fantastic thing to Of worden we be hier able to do gememd? that.
Well, I think we'll get David back in denk just a dat we moment. gememd As much as I worden. do like the face that you Of het is I'm not so sure it was the rumor. David, we've got you back. It's all Je vader zei het. Waar heeft je vader dat gehoord dan? Before we go into the race. Ja, Latifi gaat niet heel lekker, nee. Well, I've always got my eyes on you. Don't worry. Especially with these great T-shirts, by the way, that you'll be able to try and get yourself one off. They are very comfortable, I will say that. And they make us look the part. That's the critical thing. We're here. We've got to represent the brand as well. Oh, absolutely. And I was very clear to the production team. As soon as this came through the post list, they ain't getting us back. This is mine now. I went outside like 10 minutes ago at the shop just so I could wander about in it. It's like, yeah. Hey jongens, we moeten niet allemaal rare dingetjes gaan zeggen, hè? DJ Paul. Oké, Paul. Precies. Shirt and tie like what I've been known to wear on the odd broadcast here and there, but when the time comes to wear a shirt like this, you've just got to. And over a race, they're gonna see later on. Obviously, Ja, maar Williams moet toch ergens het geld vandaan halen. Ik weet niet of Piastri genoeg kan meenemen. Of the 60 minutes, because realistically, Ik denk dat ze elk moment gaan rijden nu. Is king. In a race like this, it's quite difficult to overtake at Silverstone, albeit not impossible. And the thing is, sure, you can make the moves down into Stowe and stuff, but you want to be out by yourself. You want to be comfortable by yourself. Ja, Schumacher moet ook nog een hoop leren. Hij wordt wel flink gedomineerd door Magnussen. It really, really is. There's so many different factors come into this. Things like tire wear, strategy, having to think about who you're battling out there on track as well, Lewis. As we said, fractions of a second are going to be what determines where these guys. Albon doet het toch heel netjes, of niet? And, that brings them. Nou, Schumacher was ook F2-kampioen, hè? Dat moet je ook niet vergeten. Who do you think is going to win Karel. at home? Let us know in any of the YouTube chats, whichever one you're in the Twitch chats, of course. Head on over to twitch.tv/Grosjean. Roman, so do it backwards and then boom in there. That's where Grosjean Romain is er ook helemaal klaar voor. You think is going to be victorious a bit later on this evening. There's so many good names. We did say that Anjan Amathan is obviously quite a favourite within the chat. We've already said our bit for Matej Tuskovic. Ik heb gevraagd wat de link is voor de raffle voor de prijzen, want die willen wij als Nederlanders natuurlijk wel weten. Be it here on AC, be it over an ACC, be it on R-Factor 2, be it on iRacing. This is an incredibly competitive grid. It is going to be very, very difficult to win. And you've got to keep your nose clean for basically the entirety of this race. Yeah, 100%. Gaan we een crash zien, jongens? You can tell there, I'm sort of multitasking, listening to you here, having a look at all the qualifying results coming in, and again, quite a few comments on the chat about showing us the grid and stuff like that, and we're keeping you waiting because this is like proper top tier stuff. I mean, I'm just looking at the times coming in, and it's sowieso één looking crash. like we've got 0.3 of a second separating about seven drivers right now. It's going to be wild when we do get into this race. Yeah, don't panic. We've not missed any of the race, by the way. Mensen gaan alles of niets geven. Ja, klopt. En dan kan het wel eens verkeerd gaan. A couple of words there, but I think it was really appropriate. Rude. Throw David under the bus like that. But no, obviously we're waiting to go into the race at the moment as they're just finishing up qualifying. Ja, het zijn prachtige games en je kan echt oneindig veel mogelijkheden, combinaties en track en auto combinaties doen op Assetto Corsa. Dat is echt zo nice. Krijg je in de laatste bocht, in de laatste ronde. Oeh, je maakt het wel spannend hoor. Je maakt het wel spannend, Sven. The team entry as well, which would be pretty handy to go and join. Oh, Len, sorry, niet Sven, Len. They take part in their sim racing teams to do it for a bit of enjoyment and stuff. To join a team like R8G, who we both know is an incredibly strong team in sim racing. Ja jongens, ik ben dyslectisch als de beste. Soms dan haal ik even dingen door elkaar. In sim racing terms, we don't als het goed is, zou het nu al moeten beginnen. Maar misschien loopt het een klein beetje uit. Dat heb je wel eens, hè. Ah, ze zijn ready to go. Roman Grosjean is standing by with the command. Hey.
Kijk, daar gaan we I dan. always dreamt of doing that, so I'm quite excited. Driver, start your engines. Start your engine! Let's get it! Hey, daar gaan we dan. Oké, Jacob staat op David, this is going to be tense. nummer 1 It volgens mij. really is. The car's already on the grid there. It looks like we've got Kini Gova and Jacob Sharkot right at the front. And Misschien moet ik all daar the weer even cars mijn cam lined up verplaatsen there. voor de attention, very much visuals, building. maar dat 60 doen we dan minutes wel. left to go. Lewis, I wonder what is going through the drivers' Succes naar alle heads rijders, right now, dames en heren. basically. Well, probably for quite a lot of them, it's maybe even a lack of experience. I know quite a lot of drivers. Nou, Kini en Laurens staan op 12 en 13. Platform, and that is going to, as much as it is quite old. Dat zijn de Nederlanders, daar moeten we natuurlijk op letten. We hebben nog een Sven. Allemaal Svens in de chat, joh. With Sharkot behind, then Tuskovic, then Merchant Solak. We hebben even één gespeeld, Sam. In the fourth position. Dus je kan de stream terugkijken of je kan wat video's kijken. Hoe kon je de F1 game afspelen? Ik heb Early Access gekregen dankzij het EA Creator Network. I really don't know either. It's going to be way too close to call. We've obviously got our interest in terms of like drivers that we know, drivers that we're very familiar zoals je with, ziet but I think is there's de way Lamborghini too many een snelle wildcards auto. and there's way too many unknown Iedereen rijdt met de entities. Lamborghini. I honestly think this is going to be going right down to the last 10 minutes here. Well, we are waiting for them to start the race. By my countdown, I think we might actually have a few minutes before they start rolling to begin the race. So they are all heading onto the grid. And like I say, it's Govan's Kini on that pole. Dat is heel goed, Tim. Dat is echt netjes. F1 2021 zonder assist op de controller 103 AI. Dat doe ik je niet nou, hoor. Komen er nu verschillende races of iets? Van wat ik heb gezien. Even kijken, start race, end of race. Volgens mij wordt het één lange race en komen er allemaal dingetjes tussendoor. Dus tussendoor mogen we wat vragen stellen aan Romain Grosjean. Tussendoor zijn wat giveaways. En gaan we wat live content vanuit Parijs ook krijgen. Dus dat is een beetje het plan. Maar dan moet de race wel natuurlijk van start gaan. Oh, een race van een uur, jongens. Laurens, Kini. Ja, zijn het goede snelle jongens? Hebben ze kunnen verslaan of niet? Obviously we're racing around Silverstone here, so you'll see them race from the. It'll be a standing start from the F1s, the typical side that you would expect them to start. Normally with GTs, I know we do start on the old start-finish straight, but it's the standard, the Grand Prix layout. So it's the run into Abbey, up through the loop, into the village loop. Wat krijgt de winnaar? De winnaar, die krijgt €2.500, een trofee, een ring en een Victory Red. Dat is zo'n soort kransding met franjes en al. En een jaar wordt hij lid van het team van Romain Grosjean. De tweede plek krijgt €1.500 en de derde plek krijgt €1.000. €2.500, dat is niet verkeerd, hè? Nee, jongens. Offers a very different challenge to the circuit. The likes of Maggots and Beckett's, that fast sweeping S section just before Chapel Park Curve and you get onto the Hanger Straight. That is where you make so much time up, because if you can get onto the back of another car in front of you. Ik was vergeten te tweeten dat ik live was. Ik ben toch een pannenkoekje. If you have that car that's in front, Lewis, it makes it so very hard to defend from that. So what we're going to see, I think, here over the next 60 minutes is almost a 3D chess match going on here. The amount of times that drivers are going to have to line these moves up 2, 3, 4 corners in advance and push things through. Nou, kan de race beginnen, jongens? Of what is going on? Around here, not so much from the what you're going to do on fuel, what you're going to do on tires, but more so from the how are you going to race. Exactly what you're saying there. Ik zal de link van de giveaway zo meteen laten zien. We hebben hier. Hey jongens, Gianni start op nummer 1. De Nederlander. Oké, jongens, wij zijn nu Romain Grosjean. Zodat... Oké.
Anjan Amathan, Oké, who nee, we know even that serieus. you lot behind the Even scenes are serieus. really Serieus. pumping for this. Gaan we Bruno gewoon hier Rodriguez, even viben. alongside We gaan in even voor Romain sixth Grosjean place. viben. Valero will start with Amek, En starting from the laten we eens 8th even kijken position, the final two waar de inside andere the top Nederlander 10. And gaat Kilo, starten. and Want dat then heb ik nu Lucas even Varda gemist. starting from 10th, the two Czech drivers Door in mijn 9th and 10th. grappen en Lucas gol. Road, and then Tobias Olsen, who's been in sim racing for a very long time. I raced with him back in Thomas, 2013-14. Thomas, dankjewel voor de 50 maanden resub met Twitch Prime. Kunnen we even een hypeje krijgen in de chat? Oh, en we gaan al beginnen, jongens. Daar gaan ze dan. Ik ga hier ergens hangen. Misschien maak ik mezelf nog wat kleiner. Zo. Daar gaan we. Just trying to cut off Merch and Solak, but Govankini leading very comfortably right now into the heavy braking zone. Of zou ik hier? Ik ga hieronder. We'll head our way through 2, 3, 4 wide, try and pick them out. It's very difficult. Guile Valero, Bruno Rodriguez. Dan zien we alleen de laatste paar namen niet, maar Kiani die rijdt nog steeds op P1. Laurens op P15, dat is natuurlijk iets minder fijn. 50 maanden, had Maxime Grosjean. Hoe is de handling van F22? Is het anders dan 21? Ja, het is heel anders. De auto's zijn veel zwaarder. Het reageert heel anders. De curbs zijn veel meer zoals het hoort. Je kan er niet overheen rammen. Je moet echt voorzichtig zijn. Dus ja. De border bovenaan is best wel aanwezig, zeker. Dus daar kunnen wij niet onze cam neerzetten. Oh. Oh. Die schoot even flink rechtdoor. I think that was Ufuk Bab actually in 11th place actually that got spun round, but nonetheless you've still got plenty of. You can't drive there, mate. Waiting to take Nee, their dat kan place niet. here. And I Dat tell kan you what, niet. really proud of the start. I think would Romain Grosjean be watching all of this. In fact, we'll probably check in with him very shortly to see what he made of everything that's happened just Yo, now. Michiel, thanks voor de follow. En Rick, ook nog gezellig dat jullie erbij zijn. Is de game meer een simgame geworden? Ja, dat kun je zeker wel zeggen. Ja, absoluut. Goedenavond, Max. Hey. Is Laurens... Oeh, Laurens op 17. Dat is niet fijn, hè? Nee, dat is niet fijn. Maar we hebben nog hoop, jongens. Kiani Govand staat nog op P1, de Nederlander. Is de game op 28 juni gelijk downloadbaar in de ochtend als je hebt gepreorderd? Ik denk zelfs om 12 uur 's nachts, eerlijk gezegd. It certainly is, and what a start though. Kini Govando going really well with the Jacob shortcut, hard in chase there. But yeah, look, what a start to the race, and we have got a packed show, so much to get through tonight, so many raffles as well. And just a reminder, if you do want to get yourself involved in any of the raffles tonight, head over to Romain Grosjean's official Twitch page, Grosjean Roman at Twitch TV. But Lewis, we've got our first winner coming up very Predator on chat to win. Oké, jongens. Wel terugkomen daarna. Maar als je wil winnen, moet je even Predator typen in de chat. En dan natuurlijk weer hierin komen, hè. Anders dan ga ik huilen. Pretty good. I mean, you know, waiting on the grid is always the worst part. It's the same in real life. Kijk, helemaal Predator spam. Wat kan je winnen dan? Je kan echt super vette dingen winnen. Namelijk, dames en heren, je kan winnen een Romain Grosjean mini helmet replica, racing gloves, gesigneerd door Romain Grosjean, een Le Mans miniatuur autootje, horloges, petjes en shirtjes. Dus zo'n Lambo, dat zou wel heel mooi zijn, hè? Maar helaas, dat is niet zo. Maar als je Predator hebt getypt daar, kom gezellig weer hierheen. De chat is helemaal los aan het gaan.
and no dirty move. That was very important for all of us because yes, as much as this is sim racing and you can Ik kan de gaps nog niet zien tussen de auto's. Ja, hé, ik heb je hand wel gered, hè? Je moet... Thomas, die had handschoenen van mij geleend tijdens het karten. En toen leunde die achterover. Of leunde die. Hij viel achterover en hij had zijn hand zo op de motor. Was hij gevallen. Maar hij moest zichzelf natuurlijk opvangen. En gelukkig was het een goede handschoen. Maar daardoor was het wel even spannend. En zit er nu een gat in mijn handschoen. Maar het is mijn extra paar. Dus het is oké. Het is oké. Ik ben blij dat je niet zo'n rubber handschoenen vandaar aan had. Van tuinhandschoenen. Yo! 2-5. Thanks for the follow. Precies. Die Vibra handschoenen. For the finals, so everything you've learned, try to put it in place and get some really good pace. You can actually compare your pace through the race at the end with the winner, and maybe you were faster, maybe just maybe good enough for third or fifth, but that gives you a lot of confidence going into your next event because you had the pace in a very high level. Wel handig voor skiers, zeker weten eens. Top races out there. Nou, daar hoef je ze niet eens meer mee terug te nemen. Heb je nog steeds die mark waar je bent veranderd? Nee, niet. Ja, brandwonden zijn echt wel heftig. Roman, it's David's in the commentary box here. I just wondered, are you taken back a little bit and surprised at the amount of preparation and practice that these sim racers put in compared to the real life counterparts? Oh yeah, it's much worse than real life. Ja, nee, volgens mij hebben we daar al een keer over gehad, Rens. Dat dat echt ideaal is. Laurens is teruggevochten naar P16 ondertussen. Kiani rijdt nog steeds lekker vooraan in het veld. Right now I was away for months and a half between the Indy GP race, the Indy 500 qualifying, the race. Then we went straight to Detroit and Road America. So I jumped in my sim and had a couple of laps. And I was terrible at it. I completely lost everything that I knew before. Nee joh, Romain kan niet meer simmen. I just need to get back into it and it Hij moet takes even time. weer oefenen. And I really like to take part in some good event with my guys. I enjoy the endurance racing just because it's maybe less about pure performance but more about teamwork and I like to share that with the guys on my team. I think that's one of the beauty of the sim racing. I'm in Miami. Some of the guys in Europe, we've got some drivers as well in America, and we all together able to have some fun. So misschien zien we Romain Grosjean dus binnenkort eventjes weer op de sim. Hey, nu kunnen we kijken. Oké. Kiani is 1,3 seconden los. Everyone's separating themselves out a fair amount at the moment after the early bits of content. Bruno Rodriguez is Ga je F1 Manager kopen, Maxime? Waarschijnlijk niet kopen, maar wel krijgen. Want ik was laatst naar Frontier, naar de studio geweest, om die game al eerder te mogen spelen. Dus dat was hartstikke leuk. Daarvan hebben we wat b-roll gekregen waar we een video van mochten maken. Dus die staat online en hopelijk mogen we binnenkort weer eens even wat spelen. En dan kunnen we misschien onze eigen gameplay laten zien. Nou, later Ben braaf. Sorry dat ik niet iedereen in de chat kan beantwoorden. Maar hopelijk vind je een streamer die dat wel kan doen. Can you speak German? No. Ein bisschen. Moet je verifiëren op Twitch. It's a tall order. They have to keep pushing and they have to push really, really hard. Ik heb even in 22 besteld. Lekker, Stefan. Heb je de normale editie of die Champions? Want dan krijg je te horen of je een van de prijzen hebt gewonnen. Oh nee!
My goodness me. Oei, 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 wat een crash daar. Ja, die valt helemaal terug naar achter. Tijdens de stream worden de winnaars bekendgemaakt van de prijzen, dus blijf lekker kijken ook. Ja, F in de chat. Alles of niets, hè. Waar is de Nederlander? Op nummer 1, jongens. Let's go. Worden zeker leuke video's, absoluut. Ik kan echt niet wachten om dat spel ook lekker te grinden. Ik denk de normale, ja. Die Champions is toch alleen voor PS5? Ik weet niet, dan heb je hem al 28 juni in plaats van 1 juli. Dus heb je Early Access. En je krijgt dan de Aston Martin en Mercedes Safety Car als DLC. Laurens is alweer terug op P13, jongens. Hij is een goede comeback aan het maken. Dus de Nederlanders rijden nu op nummer 1 en nummer 13. En Laurens gaat hier zo meteen denk ik wel een inneractie op Turso uithalen. Hey. Yo Rowan, hoe is het? Never mind. We'll hold up with Aiden in just a second. Nu al sale op F1 Manager, ja, maar niet op de nieuwe game. But either way, the race at the moment is, like you say, it's kind of separated itself a little bit, but we do expect it to kind of separate and then come straight back together at the top. Yeah, 100%, and this is exactly what we're seeing. This race is going to go right. Je hebt de Champions Edition op de PlayStation gekocht. Lekker, Mitch. Helemaal klaar voor de grind. It's going to go right down to the wireless. Well, whilst they're racing again, let's go to Aiden now. Goed hoor met jou, met mij gaat het ook goed. I hope this is working. Hi there, Roman. You recently did the Indy 500 this year. What was the concentration like with all that speed and all those other guys around you? Yeah, it is something. You know, I watched it from Europe. Dadelijk komen wij ook daar zo. Always thought it was easy, and it was just turning left, being full throttle all the time, and then you actually get to drive the track, and it's hard. I mean, it's 4 corners. They're all the same radius. They're all the same width. They're all the same banking. They're all the same tarmac, and they all feel different depending wind direction and the bumpiness and the track temperature. And I mean, it's fast. It's really fast. In qualifying, you're on the limit for 4 laps, and you know, when you have a good car like I did on Saturday on the first day of qualifying, I was like, yeah, that's easy. You know, that run was really nice and smooth. And then wat is het verschil tussen de Champion Edition en de standaard? Je krijgt wat extra's en je kan dus eerder spelen. And I finished those 4 laps, and the first thing I told my engineer is like, I'm not going again. Whatever happened, I'm not going again because that 4 laps flat out on the limit. In Indy. If you have time, go on YouTube. I put those laps on YouTube, and yeah, I had to lift. I'll have to lift the last 2 laps. That cost us some speed, but if I wouldn't do that, it wouldn't have finished laps. So quite exciting. And then the race, there's a lot of technicality. There's a lot of finesse. There's a lot of things you need to do right. You know, between your fuel saving, you know, you position your car, and how much of a run you get into someone, and how much the car is going to move. I mean, it's 500 miles. I only did 250 miles. But it's 500 miles. It's a super long race, and it's 5, 6, 7, 8 pit stops. So the car is going to change a lot during the race. Oh. Well, we'll I think Spanning en say goodbye sensatie. to Aiden for a couple of moments, and again, big thanks to Aiden Millward for jumping in to ask a question to Roman Grosjean. He's not the only influencer to be doing so this evening. Plenty will jump along. And also, we showed off the Paris studio a bit earlier on, and we've got Martin van Loosenoord, who will be showing us around one of the rigs. So welcome in the backstage of sim racing. So Martin, can you tell us a little bit more what it's all about? Yeah, when you want to start sim racing, you will need a powerful PC to be able to run screens like this. You can pick Dat is wel een Poch Predator PC'tje daar hoor, moet je eens even kijken. To start off with, because it gives you better immersion. You would need a set of pedals
and also a steering wheel. If you Stuur en pedalen you can is mount op it zich on wel a handig cable or voor het something like racen. that, but pedals like these are pretty powerful, and a wheel also. So in my opinion, you would need an aluminium rig to be able to hold it all together. Aluminium rig. So it's very impressive. Zonder Very reflex pro. natuurlijk. What about the screen? I mean, there is a single screen. Ga je nog single meer screen. What is video's your, maken van preferences? F1 I'm using a 22? triple Ja, screen ik at ben van home, plan just, om nog because een when career you're mode te racing side doen by met side, Red you want to Bull. see Om te kijken of Max Verstappen right next to kampioen you kan what's worden. happening. It's all En om close nog een racing, so you F1 don't 22 want My to, Team seizoen te doen. push the- Met natuurlijk anyone wat off the track doorspoelen en on purpose or simulaten. whatsoever. Maar So, dat staat nog op de I planning. felt Ik like mag I nog was 2 limited video's with a maken. single screen, and with a triple screen I'm Ik rij zelf niet mee. I'm Ik ben niet feeling a goed lot genoeg om better, hiervoor te more confident kwalificeren. on Maar we zijn de finale aan het restreamen in samenwerking met Predator. Dus, en we supporten natuurlijk de Nederlanders. Eén Nederlander staat nu op nummer 1. Dus Kiani is hartstikke lekker bezig. En zijn we super trots op. Is it physical? I mean, Laurens heeft een beetje those pech. pedals are just crazy, I think. Yeah, they're strong pedals, and it's definitely physical, physically exhausting when you have to do like an hour race. How many kilos do you put on the pedals? You can put like 100 kilos, and some pedals go to 200 kilos. It's just like in real Hij heeft life. wel flitsende schoenen aan, hè, die rode. They are not gaming. It's just you are like when you see you are like a pro driver with the seat. Oh, met It's like 10% a korting GT op car. PS Plus met de nieuwe What F1 about Manager the game. steering Dat wheel? is Do niet you have verkeerd. force feedback? Yeah, there's force feedback in it. Back in the days, we all started Wat is er off with beter a aan de controller, nieuwe F1 game? and the force feedback on a Een steering hele hoop. gives Je hebt the natuurlijk de nieuwe F1 22 auto's, helemaal een nieuw model. Ze hebben een nieuwe tire en handling model. Er zitten nieuwe Supercars in de game, Supercar Challenges, Supercar Pirelli Hotlaps. My Team is terug met weer nieuwe department events en alles. Dus het is weer elke keer weer wat beter en best wel uitgebreid deze keer, eerlijk gezegd. Mega sim racers. You finished runner-up last year of the Dallara Year 01. So how many hours did you put in front of the screen? Oh, that's I cannot even. I don't even know how many hours I put into sim racing to be able to compete at this level. Aardig wat level in uurtjes sim heeft hij racing gespendeerd, denk nowadays ik. is so high. You would need to put like 40 hours. 28 juni zullen nog niet alles zelf zijn. Nee, zeker niet. To be competitive with the top of the world. Speel je PlayStation? Ik speel eigenlijk alle consoles. Dus vooral wel PlayStation, ook op PC. En af en toe op Xbox. Er is crossplay inderdaad. Maybe like next year. Dus dat is hartstikke fijn. Alleen nog niet wanneer de game net uitkomt. Maar dat komt later pas, wordt het toegevoegd. And I don't think you have. No. Loutje die staat volgens mij niet heel best. Fireblade is sorry. Maar het gaat niet heel erg smooth bij hem. Hij heeft wat pech gehad. You want high refresh rates. You want Force feedback is ook verbeterd. Ja, ja. Be fast. You want your equipment to be good. To get every last 10th out of your lap. Yeah, it's great. It's quite small at the end of the day. It's not taking a lot of space. Or where is it in your home? I've got like 2 bedrooms, so I've got 1 bedroom all for sim racing. Hij heeft gewoon een hele simroom. Gekke man. Yeah, pretty good. Yeah. But it also would fit in your living room if that's. Gemeen tikken, ja, wel balen. It's very, very impressive. Hopelijk kan hij nog een beetje terugkomen. De race is nog niet voorbij. Jazeker ga ik racen met kijkers. Fan, daar ben je van harte welkom natuurlijk. Het zal wel natuurlijk nog drukker zijn, omdat normaal racen we alleen op PlayStation en zit de lobby al gauw vol. Maar nu kan iedereen natuurlijk joinen. Is er bij gewoon een Grand Prix ook teamradio bij F1 22. Hoe bedoel je precies, Arjan? Wat voor een league? Van welke game, Jack? Of J-Back? You enjoy Assetto Corsa? Yes, I like it. Gaat goed door de auto, hoe is het met jou dan? I think Assetto is really good in. Oh, kijk, hier zijn al wat mensen geselecteerd die een t-shirt hebben gewonnen. Jibben.
If nee, it wacht. has snap oversteer, I'm Proxy able to, Chart, Ricardo, Val, Verde, slide Lasse quick. 33, And Ramus, Bashi, think nog iets. just on the En tires, Ethanol Assetto, Corsa hebben is, een working t-shirtje out really good. gewonnen. Especially with the Dus new als Assetto je Corsa, when you dat have the bent, rain and ga even everything, naar de chat natuurlijk they, daar. they really, En pulled gefeliciteerd off a met je good prijs. show with that game on realism. It's crazy. I'm sure a lot of people are jealous. So if you want to be a sim racer, if you want to start in sim racing, here is what you need. But we will go back a little bit later in Paris just to explain, to give you a couple of advice how to start your sim racing career and why not one day be part of REG. So now I think it's time. En ze zijn weer terug. Yes, we'll Hey, find out. Laurens staat toch nog op P15. Dus ondanks alle pech en tikjes en chaos is hij nog op P15. In twitch.tv/Grosjean-Roman. Volgens mij is er geen echte teamradio in F122. Dat is een F1 manager. Your time to win one of these. We can get yourselves a good old shirt, which we are wearing. There are plenty more giveaways though through all of this. So if you did miss out, you know, there's plenty more opportunity. But you type Predator into chat to put yourselves in with a chance to win something like this. It'd be fantastic to see. But again, Go Van Keene still very comfortably leading at the moment, David. David has muted himself. Classic David right there. He won't unmute himself. It's fine. It's just Gareth. This is terrible. It's fine. It's all good. And what I was saying is that they might win one like this, but they're not winning this one because this one is just not happening whatsoever. Goodness me. You don't want to win this one. Well, no, not after I've been winning it. But anyway, yeah. So Jacob Sharkot still in the lead of the race then. Or rather, sorry, Govan in the lead of the race because we've got the pits are open. Hoe win je is, je kan Predator typen in de chat van Romain Grosjean. En dan kun je meedoen aan de raffle en worden willekeurig mensen geselecteerd die natuurlijk winnen. Wat is mijn favoriete Olaf Mol uitspraak? Yo hey, yo ho! Dat is toch wel iconisch. Came in the pit lane straight away. Long pit lane around here, isn't it? Wat is jouw favoriete uitspraak dan? It's not exactly short, is it? you know you're going to be going. You definitely don't want to be going down there by accident. Put it that way, Lewis. That's definitely going to be a fail, or even worse, getting a drive-through penalty for any infringements, which thankfully we've not seen yet. But I mean, again, I'm just looking down the back end of the grid here, and I'm still surprised at some of the names that are down there. Well, we've got more standing by again. Everyone wants. Hij flikkert het in het putje. Ja, dat is ook wel een goeie. Because hopefully standing by, it is Dave Gaming. Hello, thanks for having me. Ask away. Yeah, Roman, thank you very much for answering my question. So, is there something that you would consider a very special memory for Silverstone? Something very remarkable? Hey, hi Dave. That's a good question. I like it. Yes, I've got a lot of memories in Silverstone. That's where I actually drove a Formula One car for the first time ever. It was back in 2008. It was in a Stowe circuit. So within the circuit, there's a small circuit in between the paddock and Maggotts, Beckett's and turn 1 and 2, the new ones. So Yo hey, yo ho! Ja toch? Hij heeft hem! Hij heeft hem! Dat is ook een goeie. I had to change the front wing after the start of the race and came back through the field. So I was 20th and went back all the way up to 6th or 5th, I can't remember, and overtook Jenson Button into Maggotts and Chapel. I overtook Lewis Hamilton into Cops. The car was just flying and I was passing everyone into amazing places and I thought that was super cool. That both sounds great. What car was it in 2008? It was the Renault, so it was a Renault Formula One. It was the 2007 car though, so we had to run with a year-old car for the demo at the World Series by Renault Days that I was going to do a little bit later this year. And then in 2012 was the Lotus. Ik ben even mijn vraag alvast aan het klaarzetten, terwijl deze vragen ook alweer worden
It was the lot of black and blue behandeld. Lotus that we had in 2012 with next to Kimi Räikkönen. Yeah. Thank you very much. And what do you think? Who is going to win? And are you maybe also cheering for the German drivers? Maybe. Dat lachje. I'm really impressed by every driver that's been out there. I think Govan is doing a good job right now. It's just open a 2-second lead, but Tiskzi in third place is coming back nicely. Welke vraag ga ik nou stellen? Ik ga vragen, would you prefer to drive this year's Mercedes W13, the F1 2022 car, or a car or the championship winning Mercedes F1 car, W10? Dus dat is een beetje de vraag, want hij mocht volgens mij de W10 rijden, maar dat was toen verplaatst. Oh yes. Dus het gaat natuurlijk een beetje over het porpoisen. So thank you very much for having me. My pleasure. Well, cheers to Dave Gaming. We're going to throw straight down to Paris. Yes, a couple of cool prices. So look at it. Martin, back to you. So you show us what is a sim rig. Can you give us a little bit of advice? How everything started for you? Wat zouden jullie liever willen rijden? Zeg maar de nieuwste Mercedes, maar het heeft porpoising. Of een van de Mercedes waar zoveel kampioenschappen mee zijn gereden. And I did that with a controller. After that I went to different platforms to compete at higher levels. And during the time I improved my equipment. Is jij weer P13? Same for Netjes you, hoor, Andre. netjes. Very quick sim racer, quite young, not the same generation. Sorry about that. How everything started from your side? I'm doing sim racing for 4 years now. I started it 2018 with a Assetto Corsa on a really cheap setup, to be honest. I don't know, I spent like 200 euros or so for it, and was driving on my desk in my bedroom on a rolling chair. Which rolling chair? Yeah. So you put 100 kilo on the rolling chair. Yeah, so you finish in the cellar, or? No, not 100 kilo. It was a bit less. Yeah, but it was quite. Nou, zo zie je, met een goedkope setup kun je ook kampioen worden. Maar het lijkt me toch wel vervelend als je remt dat je stoel naar achter rolt, hè? Wat voor setups hebben jullie eigenlijk, chat? You started to believe I can be a pro driver and earn some money. When I did some de AI is zeker sneller. De AI is echt beter dan de vorige game. Yeah, who were great in setup work and everything. I felt like I could be better than what I was, and I got in touch with REG, and luckily Roman let me in. Same for you. Is there any key moment where you say, okay, it's not just a hobby, but I can do my career? Yeah, the key moment was when I switched to iRacing. It got more professional, also with some Kijk, more Fireblade, jij let goed op, mijn jong. Setup. Daar hebben we wat aan. Logitech G29, playseat met een Thrustmaster F1. Netjes. Gewoon Logitech G29 met een draaistoel. Maar met wieltjes eronder of staat die stoel wel vast dan? Logitech G923, kijk, Logitech Gang represent. Here is the cap. So it's time to type Predator into the chat, and then we will have a couple of other words. Hey, dat is het autootje. And we will be back in Le Mans this year. Hey, laat eens even goed zien, man. Nice watch. And to finish some racing gloves. Oh, die zijn toch heel nice. Die handschoenen, jongens. Ik zie het helmpje niet. Couple of last questions to the guys watching us. What is the last advice you have to give them? Ik zou sowieso voor de handschoenen kiezen. R R-seat, DD1, custom wheel en heusing weld. Oké, jij bent echt pro. Dat is een pittig goede setup, man. Het is je maatje. Lekker, man. Gezellig, gezellig. W11, snelste auto aller tijden. En heel smooth volgens mij, ja. It's like everything in life. Believe in your dream. Look, those guys. Now they are professional team racers for Romain Grosjean, and sometimes you're on the grid with Romain, Max Verstappen. It's a crazy life. It's incredible, for sure. So a lot of fun, yeah. A lot of fun. Hope so. So a lot of fun with track as well. And let's go back to the racing. Ja, we kunnen wel kampioen worden in F1 Manager.
do like catching up with actually decent sim racing drivers. Oh, de capjes zijn ook gewonnen hier door Daida, Neko, Reese, Kies en Medina. Listen, it's not back in the day until it's Dick 2005 and Ja, you're jongen, for bak me speed bieten. and you're using a keyboard and mouse, son. That's back in the day. That's back in my day. Lotje zegt geen 29 met een speciaal brake pedal van Playseat. Ah, en de Playseat zelf. Lekker. Dat is gewoon echt een goede start. Gewoon een Playseat en Logitech geen 29. Tiende! Yo, wat een comeback maakt hij. Negende! Oh, hier is iemand DNF. Wat is er gebeurd met Rodrigo? It's back in the day sim racing. In fact, actually, I made my sim racing debut around here on July the 2nd, 2013. There you go. It's okay, fair enough. What I will say though is a settle Corsa, right? Can we just take it a second to appreciate the fact Kiani ligt nog steeds 1,7 seconden aan de leiding. Ga je weer My Team uploaden bij F122? Zeker weten, dat komt er absoluut aan. It is a brilliant little set. Lotje zegt geen 29 met een draaistoel en wieltjes. Ik heb respect voor jou. For everything that they've done. I mean, to be fair, it's aged well. I mean, I've always. Laurens is aan het vliegen, jongens. Harsh to say, because especially when it first came out, AC was a bit not great online, shall we say? And it was a hot lap simulator where you could just basically load up any track, any car, and it would just work brilliantly. Oh, beetje door het gras. It looked quite good, and you kind of get really immersed very quickly as well. But we saw the sim rig being shown off by Martin van Loosenoord a little bit earlier on. In this broadcast, you really got a vibe as to how good it is just to jump in and just have a bit of fun with basically whatever car track combo you want. Exactly, and that was what I loved about it. The fact that you could just, for me, Nordschleife every single day of the week, and you could take anything you want. Nordschleife. You know, that's where we've got the likes of Jimmy Broadbent made his jump to stardom with all the videos about taking crazy cars around. Ga je als backmarker, midfielder of title contender starten? So, yeah, look, I love AC to this day, even on. Oh, Laurens staat gewoon zevende, dames en heren. Moet even gezegd worden. Ik ga mijn officiële My Team starten als nieuwkomer, dus als helemaal onderaan. Maar ik wil nu een seizoen simuleren als midfield challenger. Dus hoe is het om in het middenveld te rijden? Dus dan hebben jullie alvast een beetje die ervaring. Yeah, indeed. Now, everyone please, because if there's anything that's being given away in the raffles today, it's not happening just yet. This is why we're going to get ahead of it as here comes the move from Church House, by the way, straight down the inside. A little move there down into Brooklands. But go over to twitch.tv/GrosjeanRoman because the next raffle is one of these. Ah, now, this kijk. was showed off by Thibaut. Zij hebben er meerdere. A miniature of the Le Mans virtual car, the Dallara P2 that they had in the season. Nice. Now, they're on the finish in the top 5 in the championship in that, and also on the back of the box, you can see loads of great faces. Roman Grosjean himself, Han Jajowski. Ze moeten denk ik wel een pitstop maken. Over 17 minuten opent de pit. En over 27 minuten is de race gedaan. That is the thing that I'm like, that is a properly cool little prize. I love it. It's going straight on my windowsill, front and center. It makes such a nice little display as well. There's so much work gone into it. It just makes a beautiful. Top 3 pit, meen je? Oh ja, daar gaan ze. The point being, if you want to get in for a chance to win it, you have to go over to Roman Grosjean's Twitch channel, twitch.tv/GrosjeanRoman, to get yourself in with the chance to win. Big crash there from Churro, de muur in. Didn't go to plan, did it? No, we have had some. Volgens mij wilde die pitten. Nu moet hij al helemaal pitten. Jacob Charcot, Mateusz Tuskovic, De Rick. We're halfway through the race. Ah, Laurens is ook meteen in de pit. Netjes hoor. In pit lane. It does mean that Solak, who pitted. Hey Ollie, hoe is het? Been able to rise his way. Ga je My Team starten als F122 uit is? Absoluut. And Boo made a whole heap of progress. Was kind of struggling to be about 11th spot before the pit stop.
Yeah, that's. I mean, that is a turn for the books as well. And the thing is this is exactly. Ja, lekker met jou, met mij gaat het ook lekker hoor. We've got our next raffle underway, so get ready to type Predator in chat. Remember, it's only on Roman Grosjean's official Twitch channel that you can do it. Type Predator in the chat, and you'll get a chance to win our fantastic. En als je dat autootje dus wil winnen, moet je even in de chat Predator typen. Wel er nou terugkomen, hè? It's all going to count for nothing. Geen F1 meer. Nee, dat was een uurtje en nu zijn we lekker deze finale aan het kijken, dames en heren. It's not easy to work out what the strategy is, but when you've done all the practice and stuff, you kind of should know. But even then, this is kind of one of those things. In a race like this, there might be the perfect place to go for a pit stop. Let's say, for example, it's an hour race like this, and you worked out that because of fuel and tyres and whatever, it's actually faster to pit at minute 25 and then take advantage of fresh tyres for a longer period, etc. Taking advantage of that. But realistically, that's not always the case. You've got to react to the race. Ik ben benieuwd. Oh, de raffle is geëindigd. Again, a little bit of a tech talk on some of the Predator gear. Indeed, Lewis. As Martin said, it's very technical esports. It's not gaming at the end of the day. It's pure racing. So we Hoe heet het spel? Assetto Corsa. face the competition. So hello, Ivano. Hey Sim, leuk dat je bij bent. Welcome. Thank you very much. Predator Gaming is the main technical partner of REG. We wouldn't be able to win races without you. So can you just give us a little bit of insight on the monsters we need to do sim racing? Sure, definitely. This is the basically Predator lineup, starting with desktop. This is the Orion 7000. Kijk dan. Our powerhouse. But then Die heb ik also nodig. notebook, actually, because Mijn PC gaming, begeeft het sim echt. racing is not only desktop, Wanneer but ga je die not vragen only, aan Romain notebook as well. stellen? Nowadays this device can Ja, wanneer provide ze me very, very erbij powerful roepen. performances, and you can be able to play esports on notebook as well. To give you the idea, this is the Triton series, so thin and light notebook, while this is the Helios series, which is more a desktop replacement. And to put it in a context for the occasion, this will be similar to a LMP2 car, while this is going to be more like a Koenigsegg Jesko, for instance. And now, instead of going through all the details one by one, like the classic and boring car review, I will go more in detail to the features that are very helpful for the actual sim racing. Starting from the CPU. The CPU is powered from Heb je een Intel setup van 12 4000 generations. euro? We go up Dat is to, niet niks, man. Intel, Core i9. Dankjewel Gameboy, ik heb er echt super veel zin in. We gaan echt weer lekker knallen met video's. Calculate the physics of the car and the track. So in order to get the realistic feeling, a powerful CPU is very, very important. Then we have GPU from NVIDIA. We go up to RTX 3090 on desktop. 3090? Mijn god. Ti on the notebook. Dat is zeker een beest. GPUs are vital to reach a decent amount of FPS. You know that the higher the FPS you reach, the better you have the feeling of the speed, and you can really fine-tune the driving style based on what is happening in the track. Especially then, if Martin said before, you are having a 3-panel setup. The powerful GPU is really rare. Nee, bij Romain Grosjean moet je dan zijn. On top of that, there's Davy. one very important feature, which is actually cooling. So cooling, just like in a real race car, is very important, because the lower you can get with the temperature, the higher you can go with performances. So starting with the desktop, you can actually see the cooling, which Zie is me done niet by zo 3 zeuren, fans, dank but you u. have also liquid cooling inside in this case. Er zijn al 2 giveaways geweest. De shirtjes en de patches zijn al weggegeven. Zometeen wordt het autootje volgens mij weggegeven. We have also liquid cooling, liquid metal on CPU and GPU, and this helps to keep lower the temperature and high with the performances. Zelf bouwen is wel goedkoper, maar wel ingewikkeld. En zeker als je een starter bent, zou ik wel even goede hulp aanvragen. Ja, zeker hype toch, Tommy? Crossplay komt later, nog niet bij de launch. Maar het is al überhaupt heel chill en vet
And believe me, when we dat enter het Le Mans natuurlijk Virtual, komt. we need to have those kind of monster in terms of cooling as well. And with those tools, it's really nice to do a lot of content. Eerste autootjes is weg. Oh echt? The Oh, dat skin, heb ik for nog niet eens example, gezien. skins are very important in sim Heb ik dat racing. nog gemist? So we are pretty well equipped. Thanks a lot. But like in Thanks Formula you. 1, it's a bit of technical war, so we need to keep update and keep pushing. Definitely. So we push together. Definitely. Thank you. Let's go back on track. What is happening, Lewis? Ja, wat gebeurde er Yes, op indeed. on Well, track pit stops natuurlijk? are well in effect. Er zijn wat Also, I think pitstops that's, geweest. interesting. Kiani staat wel tweede, maar volgens mij moet hij eerst nog pitten. En Lauren staat 15. Ik weet niet of er wat is gebeurd. Of dat door de pitstop komt en dat er andere mensen moeten stoppen. Eindelijk crossplay. Ja! But Govan Keeney, who has a 1.6 second lead over Charcot, yes, he's 3.5 down on Valero, but he's well in control of this race right now. Yeah, he really is. Valero's obviously out of sequence with the pit stops here, and Govan Keeney, I mean, what a race! Ja, door de this has pitstop been toch? so far, as I said, we were Ik weet niet talking hoeveel up mensen er nog the moeten efforts pitten. from the Polish pair earlier on, but yeah, brilliant start. Of to heeft the hij race. een And slechte that's what pitstop I think gehad? has secured this so far. I mean, we've still got goodness knows. Dat zou 20 natuurlijk wel minutes balen left to zijn, go hè? in this race, Lewis, but it was that start. It was that solid, clean, fast start that got him into where he is just now. So great effort so far, and great. Ik denk to alleen see dat de how it's multiplayer going beter wordt door crossplay, omdat je meer Yeah, I mean, auto's he's hebt got in a de bit of lobby. work to do. I think Guile Valero has yet to Waarom zou come into the crossplay pit lane. multiplayer slechter By the way, maken? leading the race at the moment by 2.7 seconds. Govan Keeney will want to just get past anyway to continue leading. There is Guile Valero, your race leader. Is he going to pit in this time by? I don't believe so. I think might just stay out for a little bit longer. Might have fueled it up a bit more than everyone else. Unless maybe he did pit very early. Hoe kan hij dan zo'n slechte pitstop hebben? 100% sure. It wouldn't. Dan kun je toch weinig verkeerd doen, of niet? If you account for the pit stop as well, and then you'd be like 30, 40. Ja, maar ja, glitches zijn er om opgelost te worden, hè? That far back this early. I mean, still, we're only 40 minutes into a race like this. Yeah, I'm not thinking that he has actually gone into the pits just now. That's for me. That's the only reason that he's come through from the back of the grid to. Ik ga af en toe F1 met kijkers doen op F122, dus dat komt helemaal goed, Gunther. Look at how quickly he's closing down. Heb je zin in de F1 video's? Let's go, Juan. The pace is still absolutely incredible from that first four, and yet again, and I hate to keep banging the drum here, but they are still fairly close. Yes, the gap has gone out considerably after the pit stops, Lewis, but I mean that's still 10 seconds for the top four. We've seen races decided by much more than that. Yeah, exactly. Het is een gevoel, het is een gevoel. Dirty drivers zijn altijd aanwezig in multiplayer. Op elke game, op elk platform, maakt niet uit. Ze zijn overal te vinden. As you open up the steering, you keep that throttle absolutely buried. Here's Marchan Solak on the attack of Tobias Olsen, the Swede, who's going to go all the way around the outside. Solak, the Turk, trying to make the move stick at Brooklands, leaving the nose in, heading into Luffield. Super bit of racing between these two, and Tobias Olsen is going to hang on. Yeah, but it keeps the foot in, and it can't quite happen. Merkan Solak there. It's all about that run down through Woodcote and then down into Copse Corner. A corner that I'm goeie gonna put run, my maar hands ja, up here right now, Lewis, in and maggots say en baggage I kan je natuurlijk niet absolutely destroyed it. inhalen. I'm so bad at Copse Corner. 100% track limit excursion every single Kops flashbacks. it would spin the car. And, it's such a Nederlanders be like, that looks like a little bit of a don't do it. business, a bit of a love Don't do it. Yeah, and they've got to worry as well because Rovers in the mix as well for this fight. 6th, 7th and 8th, all battling it out very hard. 20 odd seconds behind the top 5 at the moment. They're just battling it out lovely right now. But Ja, ze zijn hier lekker aan het battelen. Road is looking straight down the inside. Wasn't able to stick that one. This is actually very difficult. Well, I mean, to be fair, all of them around Silverstone are pretty tough, aren't they? They really are. And Lewis, I mean, we've seen it time and time again. Just look at Send it. look up the inside there of Oh, buitenom binnen doorgekruist switcheroo. Back though, that is exactly how you do it. Clean, crisp. That was proper textbook. And Merkan Solak there. Textbook absolutely stuff, boys.
Damn! That was just perfectly read and perfectly played. Holy by, shit. By Road right there, because I mean, how else can you fight that when it's Echt someone dikke wauw. pings you like that? Absolutely beautiful bit of driving there from Road, and like I say, so like was Holy just shit, kind of backed jongens. out. Guile Valero though, this is for the lead of the race. Guile Valero is under attack right now from Go Kiani. who's looking to the outside. Kini. Going into Cops, Oh! send it on the brakes. A little bit of contact between the two. Go Kini straight around the outside. He's abusing the outside curb just like Stephen Christie would. But Go Veel te Kini is close. still going for the race. Jongens. Side by side down to Magnus Beckers. Dit wordt dadelijk huilen voor de race lead, hè? He's been looking faster. En die ene moet nog pitten. Faster. And he now has the lead back again. I'm nu gaat hij sorry, wegrijden. that is absolutely outrageous. What a move from Govan Keeney there. Meine And, Güte. have a look at the background though, because that fighting has actually brought Jacob Dat was Jacob bijna right einde back verhaal, up jongens. to the back ends of them here, and this is getting way closer than I think we imagined. Kijk dan. Well, I Jongen, know jongen. that Roman Grosjean is going to be interviewed a little bit later on, or quite soon. But I still think, you know, it's good to bring him in every now and then to this broadcast, as Jakob Charcot's going to go around the outside, potentially lead it to the inside, going through the Vale chicane, just trying to get past Guile Valero, still side by side. Valero's just able to hang on to second spot, and this is just helping Go Van Kini right now pull Ik moet even away. de zoom joinen. Roman, if you're still there, tell us about the move there that Go Van Kini did and your thoughts of it. Yeah, awesome. That was pretty good. I mean, there's a good battle. Obviously, Valero's being off sequence. I was hoping that Shaka would get with Govan to get a bit of a fight for the lead here. But Valero is doing a good job at securing that second position. I think it still has to pit, so it's gonna fall down the order. But definitely good racing, just the way we like to see. Okay. Just the way it is in real life. To be fair, you set up your move, you prepare your move. You set up the guy, and then, you know, look on the outside, look at the inside, try and cut back. It's been very respectful and really good racing. Now, Go Van Kini, this is surely like his to lose right now. How do you kind of keep yourself like calm? I mean, even from a real world perspective in races and stuff, how do you keep yourself calm in a race like that when you know it's yours to lose? Yeah, you have to. You don't have a choice, right? You have to stay cool. You have to keep it under control. It's, you know, obviously you want to pass, but if you end up in the grass or the gravel, it's game over. So it's always about finding that sweet spot, that limit of what you can do and cannot do, what you accept of doing, which risk you're ready to take versus which risk you're not ready to take. But definitely Valero has been doing an incredible job keeping Sharko behind. He's you know, I think he's losing a little bit too much time here because he's got to pit later. But good racing here. It is really super. Thank you, Roman. We'll catch up with you in a few moments' time, because Jakob Charcot is going around the outside of Stowe. Brilliant move from Jakob Charcot. Hello to that one. Guile Valero. Wat een moves maken ze. I think he might have actually picked a very, Ze zijn very wel good op stoom in this gekomen. race. Oh! And he's just struggling with where his tyres are. Also, we did have the giveaway open up there for the watch. So again, twitch.tv/Grosjean Roman to grab yourselves a watch, which would be pretty handy. Again, Predator chat. We have said goodbye to Roman Grosjean, but we're going to drag him straight back in to get interviewed by Fialafar. Hello. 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 Hello, Roman. So I have a question from my community. There's a lot of people out there, young people, that drives a lot on the simulator, and I assume some of them would like to see if they can use it in the real world. So the question is, how would you compare real racing with sim racing? Would you say that a sim racer can potentially transfer his skills on the PC to the real world, like we've seen with drifting? Oh yes, absolutely. I believe that some of the guys on sim racing, not all of them, but some of them, and you know, we watch in the team within RG. We look at every telemetry, and from the telemetry I can tell you who may be able to be good in real life versus not. Sim racing has gone a long way, and it's very impressive now what we can get on the platform. You know, we all have our preferences. Is it that Second Corsa? Is it that racing? Is it that Factor 2? I personally really enjoy Alpha 2 a lot. I think it's just the one that represents maybe the car the best way on certain modes. But the telemetry, the way you brake, the way you have to release the brake, you go in a corner, it's getting there.
P12 weer. Ja, hij heeft gewoon pech. Hij heeft niet meer heel veel tijd. I can't catch up with my guys in the team. They're much faster than I am. Als hij niet in de problemen was gekomen, had hij denk ik echt wel een goede kans gehad. We've got some guys that are sim racers and going in Formula 4 and doing a really good job. So Hey, Kai. that's something that I'm trying to do. That's something that I'm definitely trying to push hard, is to find next talent through sim racing, because it is much cheaper than karting. It teaches you good driving, good technique, and I think that there's a room for guys to jump into real life fun sim racing. That's interesting. So there's hope for me. Thank you. Thank you for the opportunity. Lovely to hear more interviews towards Rome. We're going to have a couple more to go, and again with the giveaways, which the next one will open up, the final one will open up fairly soon. Did want to talk though, again, the last one that we just had was for the watch. Next one coming up will be for some lovely gloves as well. Oeh, de gloves giveaway gaat zo beginnen. We've got all of it here. I'm definitely going to send any of this back. This is mine now. Oh, 100%. These are getting kept. Can I just say, right? Everything else has been amazing, but these gloves, oh my god, you're definitely going to want to get yourself entered in for them. Pair of Alpine Star gloves on the go for them. Yeah, they are going to be absolutely amazing. You can't quite say it because I'm a green screen here, but honestly, properly nice. Yeah. Get them done. So it's safe to say, Lewis, that we're about. Hoezo jammer voor de Nederlanders? Kiani staat eerste. Wat nou jammer voor de Nederlanders. As well. Which actually you do also have a great case for the watch. It's all a very well prepared kit, ready to go for all of you. Whilst all the racers are battling for their own prizes, which is fair enough. It's always great to have a broadcast where we've got enough for the viewers as well. Again. Head over to twitch.tv/Grosjean Roman for to get involved in the chat. That is where the giveaway is happening. So get over there to be prepared. Oké, jongens. Type Predator into chat. Nog een giveaway. Yeah, just, doe mee aan de glove giveaway bij Grosjean Roman op de Twitch pagina van hem. Het klinkt zo gek, Roman. Ik zeg Roman. Roman Grosjean. Or do you actually want to sort of keep them for yourself? Just calm down. Just it's not started just yet, okay? We know that you're going to get them. I've maybe oversold is nog niet begonnen. Maybe you should get like a little night job on some sort of shopping channel here. How well I've just nu 3, 2, 1. Type Predator in the chat for the gloves. Let's get it. We were seconds early. We were just picking up. We were making sure that you were in the right place at the right time to be ready to fill the chat. Valero, by the way, has been into the pit lane, by the way. So Valero has been into pits and has come out in 5th to finish his required stop. Bit of a move around the outside from Adam Pilo to try and get past Tobias Olsen. Leaves him on the inside. Nou, er wordt wel clean geraced, moet gezegd worden. Ze doen het echt netjes. Wellington Straight. Yeah, beautiful move there. Still side by side, though. This is the one thing that's really impressed me tonight. Flash the lights, flash the lights. Time and time again here, and I wish every race was as hard fought and as respectful and really top tier as we've seen tonight. I've never seen this where we see the likes of Tobias Olsen and Adam Pilo, and we saw it as well from Valero, side by side, and still absolutely not given an inch here. Mega stuff. I am loving what we're seeing tonight. 8 minutes plus 1 lap to go. There is not long left in this race. Our race leader has a solid 4 second leaders. Govan Kini back here. It is not quite as comfortable. Pilo's got Tobias Olsen, has got Lucas Prada as well. Right. Oh, Tani heeft gewonnen. GG! Right now, incredibly close for 8th position. They are not relaxing one bit in this race down here, which I am all for. It's absolutely brilliant, isn't it? And the thing is that Tobias Olsen, the fact that he's a couple of
couple of tenths behind Pilo now. That all started at Cops. You saw a little wiggle as he took a little bit too much curb on the inside of that right-hander there, and that's what lost him the speed. That's how. Hoe gaat het? Met mij gaat het goed hoor, hoe is het bij jou dan? It's madness to think that one corner can sort of push you back all that way here, but he catches right back onto the tail end of Pilo in just another couple of corners time. Valero there coming back out of the pits. Valero though, I mean, I am stunned to see him get back all the way up into 5th place after that excellent early effort. So he's done a really, really good recovery drive after a very difficult start to the race. 6.5 minutes left to go in this race, and he is out there in front. Well, another one to have some questions sent down to Roman Grosjean, and of course, I said before, we've had the likes of Aidan Millwood, Dave Gaming, as well as Fialfa a little bit earlier on, but we now have Maxime standing by to ask a couple of questions. Microphone's muted on Discord at the moment, so just be aware of that, and then you can ask away. Hello, there we are. So, thanks for having me. This is pretty cool. So, you still have your F1 Mercedes test coming up. Do you want to drive like the newest car with the porpoising, or would you prefer like a champion winning car, steady and smooth? Hey Maxim, I mean it's a good choice to have, isn't it? Yeah. There's worse decision to be made. I think the rule is that if you do a test like I would do, which is a day of testing out of competition, it has to be a 2-year-old car. So right now I will be looking at a 2020 Mercedes. I think that's the one with the DAS. So it could be pretty cool, and it's the fastest ever Formula 1 car. Because 2021 the rules have changed a little bit and the floor were cut, so they had a little bit less downforce. I've seen Toto in Miami GP, and he told me that the test was going to happen. I told him that it was 100% my fault that we haven't done it yet. I haven't been able to get dates to go back to Europe from USA. We're racing every other week, or every week we're racing in IndyCar until September. I'll be in Montreal this weekend for the Canadian Grand Prix, so I'll see them again. But I know Mercedes has been really keen. I know they've kept their words. It's really my fault that the test hasn't happened. So I would take the 2020 over the 2022 because that porpoising or bouncing or whatever it's named doesn't look good at all. Yeah, well, I'm looking forward to see you drive the 2020 car, and good luck with that and have fun. And yeah, you're super busy, so yeah, it will be, I don't know when it will happen, but for sure it will happen. Yes, exactly. Well, Thanks. cheers to Maxime. We'll let him go. Oké. We zijn terug, jongens. We zijn terug. Dat was leuk. Mochten eventjes praten met Romain Grosjean. Govan Keeney is well in control right now. Charcot in second, Amathan in third. He managed to jump Matej Tuskevich through the pit lane sequence. Guy Valero out in a little bit of... Maar het was even chaos, want ik werd opeens in die Discord gesleept. Die stond super hard. Toen had ik dubbele audio. Ik hoorde het allemaal niet. Maar het is goed gegaan. Het is goed gegaan. Hebben we toch weer eventjes gedaan, hè, met Romain Grosjean. En dus blijkbaar moet die auto dus 2 jaar oud zijn. Dus kan die überhaupt niet met porpoising rijden. Yo, Average Joe, thanks for the follow. Was je zenuwachtig? Nou, niet per se zenuwachtig, maar ik was niet echt voorbereid. Dus het was opeens, werd ik gesleept, moest ik mijn cam switchen. Had ik dubbele audio. Ik zat opeens in die Discord zonder dat ik precies wist wanneer het was. Maar wel altijd leuk natuurlijk, altijd leuk. Die ga ik nog wel eventjes clippen. Weer een momentje op te slaan. Yeah, I mean, it's been a fantastic race, and I think every single driver, no matter where they finished, can definitely hold their heads up high after a brilliant race. Maar hij is dus gewoon te druk om die Mercedes-test te doen, hè? Dominant at the moment from Govan Keeney, but it is misschien in de winter, of in de zomerstop, of in de winterstop. Maar volgens mij stopt Indy niet in de zomer. He's no slouch. As a part of the Beeler Racing squad at the moment. He typically races over in iRacing. Not seen him too much in these parts. Don't see him outside of his comfort zone of iRacing too often.
used to race an awful lot on the likes of Race 07 and R-Factor 1 back in the day. So a little bit up your street. I'm absolutely 2,5 minuten. Nog 2 minuten nog, jongens. Dan is de race alweer gedaan. Listen, you're not a sim racer until you've tried Blackwood GP, son. I've never tried LFS. Race 07, my goodness me, that takes me back a bit. Back to what the likes of WTC and STCC and that. Yeah, which I did play a lot of. I never did LFS though. Never played LFS. You're missing out, you're missing. I'm apparently, yeah, no, as I get told by the likes of Dennis. Nou, ik denk dat Kiani dit wel in de pocket heeft, jongens. 1 minuut 40. Plus 1 lap. But each to their own. Adam Pilo trying to attack Solak right now. Just no way to pass. It is difficult to make some moves, but we've seen plenty. Hij heeft het ook te druk om met jullie te racen. Ja. No excuse. Maar ja, Indy heeft gewoon zo'n volle kalender, hè. Dat is niet normaal. Lewis, is the fact that, again, respect seems to be the big thing, and it almost sounds like we're a little bit surprised by this, because we don't get to see this so often here, but that's exactly what the drivers have all been doing tonight. It's all been a case of they'll go for a move if they think, and only if they're sure that they can actually get it done. There's none of this just send it from 15,000 miles away and hope that it sticks, because we saw that IndyCar zekerlijk. on tonight, but in an entire 60-minute race we're used to seeing. Indy 500 is wel een bucketlist dingetje, hè, dames en heren. Daar wil ik ooit wel heel graag naartoe. He's not going to get into the top 5 with this. It's just going to be up to 7th position. So how hard do you want to push this? It would have to be quite a sense to get down the inside of Gal Valero, but I don't think he's quite. By quite a sense, I mean he'd have to send it literally 10 seconds down the road. So I'm not so sure about that one. With it being 30 seconds plus 1 lap to go, and it being on the wing on the Hamilton straight where the start finish is for this, it does mean we're going to get 2 more laps. Adam Pilo into the rear end of Solak just a little bit, but nothing too much. I think he's definitely going to be eyeing up a move on the run down here. Going through Aintree onto the Wellington straight, got to stay quite close. I don't feel this is close enough to really make anything stick going down to Brooklands. We ride on board with Adam Pilo. You can see for sure that is not close enough. Not anywhere near close enough to the back of. So Daytona is ook zeker iconisch. Get another chance here, especially on the run down to Cobb's Corner. The thing with it as well is that there's so many opportunities that he's got. I think it was that little nudge at the rear end of Solak that actually ended up costing him time there, and you can see Solak going very defensive. He knows what's up. It's more so he's trying to break the slipstream a little bit there on the run into Cops as well, and yeah, trying to pick his line way before they get there. Obviously, you don't want to be turning in with such a tight angle. A few drivers will tell you that one with a good bit of racing around here. You don't want to final lap. And Solak. Le Mans is ook zeker een bucketlist dingetje. Indy, Daytona, Le Mans, Monaco. Laten we die maar afvinken in ons leven. Die Adam is ook een snelle jongen op nummer 8. Goeie moves, mooie moves, lekker clean. But not quite close enough. Same as what's being seen behind between Lukáš Prada and Tobias Olsen. Yeah, again, it just comes down to what's at stake here. Are you really wanting to push it? I think Pilo will want to try it, but yeah, it's just not anywhere near. Applaus. Was dit hem? Of gaan we nog door? Er stond ook final lap. Zij moeten nog een rondje. Wanneer Kiani over de finish komt, dan is het gedaan. Hij gaat nu door Maxime MXM. Yo Rick, gezellig dat je erbij bent. En thanks voor de 500 mukkies met zeg mijn naam. The champion of the event. It's been a difficult 60 minutes for some. For Govan Kini, I don't feel difficult is really the right word. He's just been so in control right now. The Dutchman absolutely flying around Silverstone. Daar hebben we hem, jongens. We hebben de Predator Race Cup gekoloniseerd als Nederlanders. We hebben gewoon een Nederlandse winnaar. Let's get it. Heel erg nice. Moet het niet spoilen natuurlijk, hè. Fingers crossed. Laatste bochten. En daar komt hij dan. Over de finish. De winnaar van de internationale finale. Confetti. Hartstikke idee. Kini.
heeft het weten te winnen. GG! Congrats! Hij heeft echt gedomineerd. GG. We hebben echt een hoop getalenteerde Nederlandse rijders. Niet te doen. Starting or finishing rather in 5th. I've got to say, the comment of the day, NEC9, basically saying Govan to OP. I think that is absolutely spot on. Yeah, Govan that's OP. Exactly the only way you can describe it right now. And the thing is that you've got to say fair play to Jacob Sharko and the Kini bij REG. Yeah, boy. As well. The fact that it wasn't that en Laurens nog P12 met een hoop pech. Die had zeker wel top 5 kunnen eindigen, denk ik, zonder chaos. Single lap tonight was an absolute banger. Like I say, it was confidence from Govan Kini. We've seen him be very confident before, but it was bulletproof consistency that gave him the victory and also quite nou, lekker jongens. Dat was de race. Laten we het einde nog eventjes bekijken en een beetje nakletsen. Maar het was een fantastische race, jongens. We hebben lekker genoten. Wat vonden jullie de mooiste actie van de race? A little bit earlier on the race and made contact with the barrier on the right hand side before coming into the pit lane. Al Sarami also behind that, Josime, Alessandro, Malai and Rodriguez rounding out the field, as Malai's actually had a little bit of an issue coming down into Stowe. But Govan Kini, the talk of the town, will be all about the Dutchman. Yeah, it certainly will. And, kijk of Kini ook een interview mag en komt doen. I'm actually wondering if that's right. Jacob Sharkut showing us having the fastest lap of the race, and again showing that you can push as hard as you like, and that still wasn't enough to catch on to the back of Govan's. Well, he was looking faster later in the race. He was closing in a little bit on the race leader. We'll have to speak a little bit later on to Govan Kini. Let's go and see what's happening in Paris. What's happening in Paris? Tada! Daar hebben we de trofee. Back in Paris. So it seems that the Dutch won the race. Dutch winner, always good. En Maarten is ook helemaal blij. But we believe it would be nice to have an interview of the winner, or just to have a couple of inside of Roma talking to the winners, guys. Yes, indeed. We will be speaking to Govan Kini in a little bit. But what did you lads make of it in the studio there in Paris? Yeah, I think it was quite a nice race, and we're happy to have a new team member. So I'm sure we will have a meeting tomorrow with Kini Govan to just to know what will be the program for him. Definitely. In the next, so one more Dutch. Zit je in één keer gewoon bij Romain Grosjean in het team? It's very popular in Netherlands, right? Yes, it is. Yeah. Why? Yeah. I think most importantly is as Max Verstappen started to Max super, super Max. to buy sim racing rigs. Ja. So, I think that's Max the most heeft important trigger. ons allemaal aan het simracen gezet. In a couple of races, it's Nou, was gezellig dat je bij was, Fireblade. Which is something great. So Goed je erbij te hebben. Een en al gezelligheid. Not anymore. There was a time when Vettel won some races, but it's over already. Yeah, sorry about that. And for France, it's a bit disappointed. But Gael was a great racer. Once again, a lot of people joined. More than 3K people doing the Hotlaps. Was very popular. So it was a nice place. It was a pleasure to spare this moment with you guys, to share this moment with you guys. And I hope Kini Govan is pretty happy to join the team, and we'll have a couple of surprises as well. So I don't know if Romain is happy to welcome another Dutch into the team. Boss in Miami. Well, we'll speak to Govan Kini in a moment anyway. But I've got to say for you guys, that is a nice little trophy to hand off to Govan Kini, and also a pretty cool shirt as well. I just don't think anyone could really stop him. As soon as he had that pole position, David, he was just well in control.
He really was. And never mind that, Lewis. I'm just more interested in trying to get my name on that too. Ga je nog even in met kijkers? Vandaag niet meer. Ik ga nog even aan de slag met wat F1 2020 content. En dat we... Even kijken, ik zou eens proberen om dit weekend misschien nog live te gaan. Maar vrijdag wordt het bloedje heet. Zaterdag ook. En dan ga ik naar Amsterdam voor het afstudeerproject van de vriendin van mijn broer. Ik ga wat eten. En zondag ga ik waarschijnlijk naar Spa, want daar is zo'n GT Open race. Dus misschien dat ik daarheen ga. Misschien dat ik zondagavond live ben, maar moet ik even allemaal kijken. Done from all of these competitors, the various national hot lap competitions, the hot lap final, the national finals, and then through to tonight, the international final. Everyone can leave tonight with their head held high. And yet we know what sim races are like. You know that if you've come along and you finished in 9th, in 14th, hey, even in 2nd, you're always going to be a little bit disappointed because you know that every driver in this had the pace to really compete at the top. That's sim races, they're all very, very competitive. Oh, je gaat naar Zandvoort. How often have we done that, right? We've spoken to... Waar heb je het Porsche model vandaan? Ik zag het in een van je YouTube-video's. Zo'n Duitse website met modelauto's volgens mij. Ik kan hem dadelijk wel even laten zien. International Champion Predator Race Cup 2022. GG! 35,000 people. How can you be unhappy with that? But that's just the high bar that sim racers have for themselves. We see the wonderful trophy that is going to be going his way, as well as the ring, the Predator ring, Lewis. So yeah, fantastic competition and lots of prizes on offer. Yeah, you get a special ring when you win some really big competitions in the real life, and so might as well get one for winning something in sim racing as well. I mean, it's a pretty nice ring, very shiny. We are awaiting for Govakini, who's making himself look a lot more pretty. Die komt even... Na een uur racen moet je natuurlijk even afkoelen. Even een cooldown lappie en dan komt hij voor een interview. Shown a lot of pace, say on iRacing. I know that RHG are an iRacing team as well as racing elsewhere in sim racing. I wonder if something like this might make him consider doing a bit more in the sim racing world by taking part on other platforms as well. Well, I think what we have to understand now, Lewis, is that essentially franchises and big sim racing groups like this, they teach the drivers the Porsche laat zien. skills Staat namelijk daar. In terms of like pushing up for their setups and doing things like telemetry reading and understanding how they're performing, performance, management. That is going to be so key, and that is going to be a valuable asset that Govan is going to be able to take on through the rest of his young sim racing career. Yeah, and obviously got plenty dus dat is die ik heb. Heel nice. The sim racing career of Govan Kini. Oh, niet? Hoezo niet, Guy? It's interesting how sim racers kind of go from strength to strength, then they might disappear off into the back. Waarom doe je dan mee aan de competitie als je het niet wil winnen? Dat snap ik niet helemaal. 10 years ago, battling in some touring car competitions at the front, then ended up dropping off a little bit, went over into iRacing, he took me out on a skip. 1.18 schaal, ja, zeker. Mini-champs. Heeft wel goede spullen. You know what sim racers are like? We've all got very, very long memories, but I know he probably has no idea, so it's fine. But I remember. I remember beating Lando Norris once in an iRacing race. Really? I did, but that's only by default because he crashed out on that one. So yeah, the same with Shane Vengelsberg, and he crashed out of a naval race. And I spoke to him quite a few years later. Spark is beter, vind je? I have no memory of that. Hopefully we'll be able to. Ik heb van alles. Ik heb allemaal verschillende autootjes. Oh ja. Daar hebben we hem. Hey, Kini. Congratulations, first of all. How did you go? What did you feel? How was the race? And congrats on a good payday. Yes, thank you, Roman. It was a very tough race. I mean, the tires, first of all, the rear left tires, they were like overheating a lot, so I had to be really careful on the first stint. Like you could see on the 16th lap, I almost lost the rear of the car many times. And Jakub, he did a really good job trying to follow me. I mean, I was
on the limit all the time, and he could follow me and match me, and he could catch up to me in the end. But yeah, respect to Jakub. It was a good race. Good. I like your attitude. And how does it feel to be first out of 3,000 person? I mean, it was more than 3,000. More than 3. Well, I didn't know the numbers, but yeah, yeah, it feels really great. I mean, we work really hard with. Nou, hij is a wel couple of wel friends in my Discord, tevreden and they volgens help me a mij. lot with the setup and the preparation and all of these things. So yeah, thanks to especially Ahmed and the guys, Lawrence and all these people who made the setup. Yeah, was really great. Yeah, it was, Teamwork good makes to- the to- dream good to work. watch. I really liked the racing. I felt, you did a good job with Valerio, with a different strategy. Yeah, that was very, very, very. I mean, Valero. I mean, I turned in and I thought he would back out because he was on old tires, but he kept his foot in, and I had to go around the outside. So I managed to keep it going. Although I had some damage, I don't know if that affected the car, but yeah, in the end we managed to finish the race. So yeah. Whew. French driver, like Dutch driver, we don't lift off. No. You have to know that. Yeah, I should have known. But Nederland versus Frankrijk. Krijgen we Ocon, Max Verstappen taferelen. Congrats! It's been a beautiful event to follow. Even when I was in Indianapolis 500, I would keep in touch with RIG. Oh, really? Yeah. Things Yeah, like going and yes, you put on a hell of a show. We've I'm glad you're here. I've been your fan for quite some time, actually. Oh, that's good. Aw. When you were driving in Haas and stuff, you were really entertaining, to be honest. Aww. Thank you, and I guess Goeie we'll, guys. Good we'll vibes to, here. to know each other a little bit better. Yes. A nice For T-shirt sure. coming in, a good trophy. I already got the T-shirt. So yes, I mean it was a hell of a show. I think definitively Predator Race Cup 2022 has been a big step up from last year. We've done all the teams and everyone has done an incredible job, as well as all the drivers taking part. As I say, Jacob in P2. Nou jongens, dit is toch wel good feelings. Ik ben blij met de stream, met het resultaat. Nederlander gewonnen. Wat wil je nog meer? Ik vond het een geslaagd avondje. Again, congratulations. Thank you, mate. Enjoy your evening. Yes. The best, and we talk very soon about what we can do and what are the next steps. All right. Have a nice day. Thank you. All right. Yes. Okay. Yes. Well, congrats to Go Vankini and to, of course, Hey, Mario, thanks voor de 58 maanden resub. Very nice, very nice. Appreciate it, man. Nog steeds is hij er gewoon bij. Dankjewel. Heb je het nieuwe COD trailer en gameplay en alles gezien? En de nieuwe Warzone map komt eraan volgens mij. Out of your salary, Martin. Oh, kijk eens aan jongens. Daar gaat de check van €2500 naar Govankini. G to the G. Zo, hatsa. Congratulations, guys. Gefeliciteerd met de €2500. Zo, vuurwerk en alles. In de studio. Oh, ja precies. Neem maar een stapje naar voren voor de zekerheid. Zal het brandalarm afgaan of niet? Dat is de vraag van vandaag. Het ziet er heel nice uit, ja toch? Ik kan echt niet wachten op de nieuwe game. Ik ga hem ook echt sowieso weer spelen. En in oktober komt hij uit, toch? What was it? Yeah, it's a lot of question there, but no, good effort there, and obviously a nice little payday there for Go Vankini, and a nice invite as well. Yeah, absolutely. It's brilliant stuff. And do you know what? It absolutely melted my Nou, heart 28 to see how oktober. happy he was to Staat chat to Roma. gemarkeerd But in de proper kalender. fanboy Absoluut, over it. absoluut. You know what? He's absolutely earned it. That's the thing. He's obviously been around the block several times here. Ga nou even het zwembad in. Doe maar even flexen. Doe maar. Nou, geniet ervan. Daar kun je de komende dagen ook nog zeker van genieten. Tot de volgende keer, man. Later.
Lekker grinden als het een goede is. Het ziet er tot nu toe wel heel goed uit. En anders sowieso de nieuwe Warzone komt er ook aan. Echt een compleet nieuwe Warzone komt er toch? Niet alleen een nieuwe map. Oh. Nou jongens, dat was hem. Afscheidswoordje van Romain. Guys, we've been enjoying so much Predator Race Cup 2022. Again, thanks for everyone to taking part, joining, racing, doing laps. Congrats to Govandini for being the winner. Congrats to everyone that competed. I was very happy and very proud to follow everything. We did manage the fire pretty well on stage, you know, and that looked good. So. Yes, thanks everyone. It's been a pleasure to do the Predator Cup on ASTRO Corsa. We already gonna start working on next year, making it even better, bigger, stronger. Volgend jaar weer een Predator Race Cup, jongens. Hou het in de gaten. Is that we never give up, and I think that's very important in life. So, thanks again to everyone. I wish you a good evening, a good afternoon, depending where you are around the world, and we will see you very soon. Hey, nou jongens. Dat was hem. Dat was de Predator Race Cup. Heel erg bedankt Predator Benelux voor het sponsoren van deze stream. En het is gedaan. Dus wij gaan eventjes terug naar de chat van de desk. Zijn jullie er ook weer gezellig even bij? En is F1 22 het geld waard? Vraagt Spankracht. Ik vind zeker wel. Het is echt vooral een hele uitgebreide game. Meer uitgebreid dan veel games uit het verleden. En er is een hoop aan verbeterd. Ook qua physics en banden en alles. Dus ik vermaak me er hartstikke goed op. En de hype is lekker aan het opbouwen. De game is bijna uit. Nog eventjes wachten. En dan kunnen we met z'n allen lekker genieten. Dus dat gaat super tof worden. Maar dit was een streampje. We gaan nog een beetje nakletsen, maar het is al een beetje uitgelopen ook. We zouden eigenlijk rond 9 uur klaar zijn. Het is nu al 20:10. Dus het is ietsje langer geworden dan wat ik gedacht. Maar we hebben wel absoluut genoten. Hebben jullie verder nog vragen of iets te vertellen, jongens? Gaan jullie nog wat leuks doen de komende dagen met het lekkere weer? Was weer een leuke stream. Ik zie de volgende keer wel. Laters. Ik ga nog F1 22 opnemen. Ik weet niet of ik het nu nog ga doen, want nu is het een beetje laat. In ieder geval even plannetjes maken. Dan ga ik sowieso een Red Bull career doen. Kijken of Max kampioen kan worden. Een F1 22 My Team seizoen simulaten. En kijken hoe dat een beetje gaat. En dan natuurlijk de nieuwe tracks eventjes erbij pakken. Dus dat ga ik nog opnemen. Dat komt nog deze week online. Ik moet morgen even de auto van mijn broer bij de garage ophalen ook. Dan heb ik nog wat meetings. Dan ga ik misschien vrijdag even een beetje chillen. Zaterdag dan naar Amsterdam. Zondag misschien naar Spa. En dan is het alweer gedaan met deze week, jongens. Lekkere vibes. Echt, jongens. Over 2 weken is het gewoon al F1 Early Access. Over 2 weken. Doe normaal gek. 2 toetsweken achter elkaar. Oh my god, Maurits. Heel veel succes. Is nou de volgende livestream in het nieuwe spel? Van F1 22 wel. Maar ik ga proberen om nog dit weekend misschien live te gaan. In verband met Canada. Dus hou dat in de gaten. Drukke week. Ik ben altijd druk. Ik kan niet stilzitten, zeg maar. Ik moet altijd productief zijn, dingen te doen hebben. Ik kan niet een dag niks doen. Dat zit gewoon niet in mij. Dan verzin ik altijd wel weer wat om te doen. Wat staat er nog allemaal op mijn to-do? Ik moet nog wat dingetjes plannen. Content maken. Vluchten checken. Jongens, het is zo'n chaos op het vliegveld. Ik wil niet eens vliegen. Ja. Dus dat. Lekker sporten ook nog tussendoor. Druk. Waar heb je die tracks vandaan? Die vraag krijg ik best vaak. Toen heb ik bedacht om zelf een website te maken. Alleen, ik vind ook dat het ietsje te lang duurt met verzenden.
Ik zal de site eventjes erbij pakken. Kijken of die er nog zin in heeft. Je kan het hier bestellen, alleen het verzenden duurt nu nog eventjes ietsje langer dan ik wil. Dus hou daar wel een beetje rekening mee. Denk je dat je in 2022 de 100k subs gaat halen? Ik hoop het. Het zou heel nice zijn. Maar vooral bij mij gaat het erom of ik me vermaak en of ik het leuk vind wat ik doe. Dat is altijd het belangrijkste. Dat is mijn grootste motivatie. Anders dan hou ik het niet vol. Verzenden ook lang in Zuid-Holland. Het komt vanuit Duitsland. Dus ja. Waarschijnlijk 5 tot 7 dagen geven ze aan. Roodje hond K. Ja, het zal echt episch zijn om gewoon zo'n playbutton te hebben. Ik wil hem heel graag. We zitten nu op 88.823, zie ik net. De F122 video's gaan best wel lekker. Dus dat is goed. En natuurlijk ook TikTok en Instagram Reels en alles helpen er ook zeker bij. Ciao Bella, ciao Bella. 7 dagen valt best mee. Ja, het wordt een compleet custom gemaakt. Hè. Als jij bestelt, dan gaat er een machine zagen en dan heb je een mooie baan. Laten we even kijken. Kijk, het is echt van hout. Een goede kwaliteit. Dus ja. Kut, waar had ik nou? Hier. Ik heb een verkeerde hond. Nee. Hij hangt niet meer goed nu. We hebben het verpest. Waarom doe ik dit ook? Nee. Nou, ik hang het dadelijk wel weer goed. Mistakes were made. Hey joh, wat een coole tracks. Maar jongens, we gaan nu wel een beetje afronden. Maar het is hartstikke gezellig jongens, dus we gaan lekker knallen de komende tijd. Hebben we daar zin in? Zeker te weten. Hebben jullie verder nog wat te zeggen? Anders dan is het mooi geweest. Ik wil nogmaals Predator bedanken voor het sponsoren van de stream. Heb ik nu al een paar keer gedaan. Het was een gezelligheid. En dan zie ik jullie heel graag de volgende keer jongens. Hou mijn socials in de gaten wanneer we live gaan. En dan zie ik jullie de volgende keer. Joe! Joe, joe! Geniet van het zonnetje. Ja, ja.